leiden in de sabbatschoolles. Feliz sábado. Een gezegende sabbat. Contente nos ter más ya ahorita de 8 días. Ik ben blij dat we nogmaals aanwezig zijn. Vandaag is al de 8e dag Yes, con nos te junto aqui nanang. dat we samen hier zijn. Assim ele ia tem babai, né? Zo snel is de tijd gegaan. Pero nos contente que Deus te trece nos junto aqui nanang. Maar we zijn blij dat de Heer ons hier samen heeft gebracht. Laat ons reza. Laten we bidden. Tada de amor, Liefdevolle Vader, dankie que trece nos junto aqui nang. dank u wel dat u ons bijeen heeft gebracht hier. Senhor ainda tem mais rumang, Heren, er zijn nog andere broeders en zusters pulo tingu bini. die onderweg zijn. Assim het acompanhando e cuida na ribacaya. Zodat Vader voor gezelschap hun en waak over hun. E trece tour junto aqui nang sano e salvo. En breng ze allemaal veilig en wel hier. Senhor, ajuda a cultura e lessen aqui para preparar nos coração Heer, help dat al deze lessen ons harten kunnen voorbereiden para o pronto venida. voor uw spoedige wederkomst. In nome de Cristo Jesus. In de naam van Jezus Christus. Amen. Amen. Ok. Nós também continuar. We gaan dus vervolgen Caminhos aqui da sábado passado. waar we vorige week Sabbat zijn gebleven. Nós tudo agora, nossa deal com quem tenta agora que nós trata. Wie herinnert zich wat we hebben behandeld? Manda agora aqui com nossa deal com né? Is er iemand die herinnert wat we hebben behandeld vorige week Sabbat? Agora nossa deal com é sacrifício começava para mim bem. Weet je nog dat we hebben behandeld waar de offering is begonnen voor het eerste? Ok, lá nos ajudou Gênesis 3:21. Laten we gaan in Genesis 3:21. Diz recap chiquito. Een korte samenvatting. Ok, Gênesis 3:21. Toen en ik lezen. Is er iemand die deze wilt oplezen? Genesis 3:21. Yes. Moet je probeer voor lezen? Degene die het als eerste heeft, kan het oplezen. Ja. Ok. Agora, semana passada, ja, hoje sábado passado, Ja, laten we zeggen afgelopen Sabbat. que nós vimos verdade, nós vimos que não que Deus traz cuero, pero quem realmente me será esse sacrifício? We zeiden, de Heer heeft het vacht gemaakt, maar wie moest de offer doen? Ok, Adam, tu Oké, Adam. Kan iedereen het volgen? Ok, então nós vimos dan met Genesis 4, En we hebben ook gezegd Genesis 4, versículo 3, vers 3, versículo 4, vers 4. que estamos com Caim e Abel, pero de caso que Abel volge modelo correcto, Dus we zien hier dus dat Kain en Abel, eigenlijk Kain heeft het juiste concept gevolgd. Abel. Abel? Abel heeft het juiste concept, inderdaad. Dus, nós mira que ele traz sacrifício de animal que não. We zien dus dat Abel dus een dierlijke offer heeft gebracht. Ok, dus você estava tá foi princípio Deus começar com isso aqui. Dus de Heer is hiermee vanaf het begin begonnen. Dus nós mira é princípio de evangelho Dus we zien het begin van het evangelie foi hora picar dentro. vanaf het moment dat de zonde is gekomen. Ok. Agora você estava da sábado passado, Dat was afgelopen Sabbat. pero agora nós continuar. Maar vandaag vervolgen wij. Éxodo 25:8. Tiro mango In que ele Exodus 25:8. Nós vamos aqui com nós também. Quem que ele se? Is er iemand die het wilt lezen? Nós vamos um tiki mais, nós dá stap mais adiante, ho? Dale irmão. Ok. Dus agora, Deus, lá em Boné assim que Deus start esse sistema de sacrifício. Dus nu is de Heer het systeem van offer gestart. Então estava de passen de boca para boca, nós tudo En agora. het ging van mond tot mond. Deuteronomio capítulo 6, In Deuteronomium hoofdstuk 6, versículo 6, vers 6 versículo 9. tot en met 9. Podemos nós com essa ensinança, mas será passa. En het wijst ons dus dat de lering moest gaan Na Yunnan aan hun kinderen e assim assim que vai. en zo verder gaan. Pero um dado momento Deus a
laga Moisés o traum santuário. En op een gegeven moment liet de Heer Mozes een heiligdom maken. Então, ele estava de conforme o santuário celestial. En het moest in overeenstemming met het heiligdom in de hemel. Dus réplica, cópia de um original. Dus een kopie van de originele. Juist. Dus esse Adam is er atrás. Aqui na ons kwede in Exodo 25:40. Laten we het pakken in Exodus 25:40. Yes. Tiene que leer, policele. Ribeiro, yes. Que men die mestra trae conforme el diseño. Que men Dios no laga Moisés dice, oké, zoek hem maar uit. Dus hij moest het maken volgens het voorbeeld. Yes. God liet niet toe dat Mozes het zelf zou invullen. Correcto. Ele disse precies como het tinha trae. Hij heeft hem precies gezegd hoe hij het moet doen. Awo di kono se kere como Moisés ta tinha trae de forma. En waarom denken wij dat Mozes het op deze manier moest maken? Conversar com meu, meninos. Praat met me vanochtend. Die kon. Waarom? Die kon Deus me dizer, wel, tronco. Waarom heeft de Heer tegen hem gezegd, maak iets? Esse santuário dava para representar esse deixelo, dava para réplica. E pensei cada coisa que o mestre abordo ponia na che, o mestre vai precisamente segundo Deus vontade. Ja, oké. Het heiligdom was dus een kopie van het hemelse, dus daarom moest alles precies gaan volgens hoe de Heer heeft beschreven. Oké, quem mais? Wie nog meer? Hermana? Sí. Estava algo Hopi Santo, que tinha a ver com nossa salvação. Esse sacrifício da mistério toma lugar para sobre o fim, el cabo tu estava mostrando para Cristo Jesus. Ja. Het heeft te maken met onze verlossing en het heiligdom moest verwijzen naar Jezus Christus. Correcto. Que men die importava dat ta concuta, toch? Dus het kon niet zomaar zijn. Dus dat tinko bij conforme e modelo. Het moest in overeenstemming met het model. Awo mesmo cosco rivesero, no se agora Moisés rabi dal e dos estava dan die piedra quibra. En we wisten nog toen Mozes op het berg de 2 stenen blad had kapotgeslagen in zijn woede. Toch in aan tambe Moisés mesra subir back de novo. En daar moest Mozes ook weer opnieuw de berg opgaan. Pa Kiko. Waarom? Recibe novo pa. Om een nieuwe te ontvangen, Dios que viene de zodat de Heer novo. het opnieuw zou schrijven. Nós agora Éxodo 31:18. Herinneren wij Exodus 31:18, Dios mesas que viene com os mês dele. dat God het zelf heeft geschreven met zijn eigen vingers. Que men lo que te trata salvação, Wat betreft verlossing não te cos de gente. is niet iets menselijk. Dat Dios su forma para salvar gente. Het is God zijn vorm om de mens te verlossen. Que men nos no por quita. Nós não por quita for. Dus we kunnen er niet van afhalen. Nós não por añadir. We kunnen er niet aan toevoegen. Nós não por bisa mané essa que te parsemi, te parse bom. Wij kunnen niet zeggen, dit lijkt mij goed. Provérbio dan 4:2 que te visa nós. Spreuken 14:12 zegt ons. Que te visa nós. Wat zegt het tegen ons? Tem bom de vista de gente, pero su final tá morto. Er is een weg die goed lijkt in de oog des mens, maar zijn einde is de dood. Pero tem outro caminho assim, Juan 4:6. Johannes 14:6. Que Er te is een visa andere nós. weg. A mim tá Wat zegt het? verdade e a vida. Ik ben de weg, de waarheid en het leven. Não é nem do país que está, senão do Niemand kan tot de medio. Vader komen als niet door middel van mij. Ok. Anterior de mês de versículo 1 tegen 13 de visa met erbij. En E natuurlijk preparar zegt um het in lugar. Johannes 1 tot en met 3 dat hij gaat en een plek zal voorbereiden voor ons. Ok. Então lá ons waar we screen maar te poner. Laten we even kijken op het scherm hoe het is gezet. De visa lomi biva, mij die Junan de Israël. En het zegt, ik zal leven ten midden van het volk van Israël. E lomitan aan Dios. En ik zal hun God zijn. E a tabernakel, de visa lo guardo santificado door de mi gloria. En de tabernakel zal geheiligd worden door middel van mijn glorie. E aceitava de segurança do nana Moisés. En dit was de zekerheid gegeven aan Mozes. Que me wak, ornos mire kok mi romanen. Als wij dit zien, broeders en zusters, Quão importante é mensagem aqui está para nós. hoe belangrijk is dit boodschap voor ons vanochtend? Mas wak, ta hoop igreja tem. Want er zijn vele kerken.
Hopi religião, heel veel geloven, hopi tipo explicação, heel veel soort verschillende onderwijzingen, diferente crença. verschillende geloofspunten. Pero nós mira bia basa de Efésios 6 of Efésios Maar we hebben 4. vorige keer gezien in Efeziërs 6. Dan moet je eens double check para mais seguro. Laten we even nakijken voor de zekerheid. Efésios 4, sim. Efésios 4:4, como é que ele diz? Efeziërs 4:4 E 5, dus 4. 4 en 5. Ja, correto. Io 4 tegen 6. Doe maar 4 tot en met 6. Sim, tu romango que ele diz? Is er een vrijwilliger die het wilt lezen? Aha. Ok. Bautismo, juist. Identitur, intentur. Juist, correcto. Correct. Dus de onfeting. Dus er is één geloof, één hoop. Esperança de caminho que Jesus abuta para nós. Het hoop is in het weg wat Jezus voor ons heeft neergezet. Que men tour caminho que te semi-parse. Dus alle andere wegen die erop lijken, Dat desviar foi de verdade. leidt af van de waarheid. E também Provérbios 4, Jesus te bisa. En het is zoals Spreuken Het 14:12 iba zegt. morto. Het leidt tot de dood. Pastor, vou coer para mim Juan 2:6. Dus als je 1 Johannes 2:6 pakt, En dan te bisa nos. wat zegt het ons? Het bisa algo muito importante. Het zegt iets heel belangrijk. Que te bisa? Zo'n kende je? Nou, is de tour te participar. Heeft iemand het? Ja? Para mim Juan 2:6. Correto. Juist. Dus se você permanecer, você cana maneira, ela cana com la cana. Dus als je in de Heer wilt zijn, dan moet je wandelen hoe hij het deed. Hoe heeft hij gewandeld? Ja. Obediência de Door tata. gehoorzaming aan de Vader. Ela volge vontade de tata. Hij heeft de wil van de Vader gevolgd. Ela cana segundo o patrões de santuário. Hij heeft gewandeld volgens de patronen van het heiligdom. Se agora bom, ele entregar sua vida, dus Want denk eraan, hij heeft zijn leven gegeven. Sua vida estava de sacrifício contínuo. Zijn leven was een offer, E agora ela continu. subi, ela descende bij cielo. En toen hij dus naar de hemel is gegaan, Ela entra no lugar santo depois. is hij het heilige ingegaan. E depois nos agora ela vai e está actualmente no lugar santo. En we herinneren dat hij daarna in het heilige der heiligen is gegaan en daar is. Dus verdade maneira Salmo 77 diz 3 te visa. Zoals Psalm 67:13 zegt, Que su caminho está dentro do santuário. dat zijn weg in het heiligdom is. Ok, dus te pensei Deus se duna e pueblo awe nós então Daarom heeft God het volk, wij dan vandaag, e mensagem aqui dit boodschap gegeven. como base, como fundamento de Als nossa fé. basis, als fundament. O que te passa se nós não compreender of não que estudar? En wat gebeurt er als wij dit niet begrijpen of dit niet willen studeren? O que te passa, Ron? Wat gebeurt er? Ron, dat quer te passa. Wat denkt u dat er gaat gebeuren of gebeurt? Nós lo poderia ser que tata. Kunnen wij tot de Vader komen, Apesar que você tem pueblo correto, ondanks dat je in het juiste volk bent? corribe 10 virgens, Denk aan de 10 maagden. 5 a seguir vai, 5 waren doorgegaan 5 que da batem na porta sem por adentro depois. en 5 bleven kloppen aan de deur zonder dat ze binnen konden komen. Que men não é suficiente tá dentro do pueblo correto. Dus het is niet genoeg om in het juiste volk te zijn, So 10 virgens, tur 10 estava dentro do pueblo correto. want al de 10 maagden waren in de juiste volk. Não tu 10 adentro. Maar niet alle 10 zijn binnengegaan. Ok. Oké, Bueno, lá vamos suar que hora é. laten wij dus kijken. Dus Deus que viva, pues ele lá que traz santuário, que viva me meio de nós. Dus de Heer wil in midden ten ons wonen. Daarom heeft hij het heiligdom laten maken. E nós sabe que santuário que estava dentro dentro de santuário continuamente. En wat moest continu binnengaan in het heiligdom? Voilà. Picanan com? Zonden die? Picanan conversar, ok? Beleden zonden. Dus eigenlijk dingen santuário te picata we de dentro. Dus eigenlijk in het heiligdom ging de zonde naar binnen. En toen heen het we de woorden perdonado. En de mens werd vergeven. Ok. Dus pica, santuário de deal com pica. Dus het heiligdom dealt met zonde.
Então, picar eure e finalmente, como se coi a separarem voor de Deus. En uiteindelijk heeft de zonde de mens van God afgescheiden. Pero Deus quer se kiko conosco, Maar wat wil God met ons doen? é que une weg conosco. Hij wil ons verenigen. 2 Coríntios, 2 Korintiërs, capítulo 5, hoofdstuk 5, versículo 17, lá conosco. vers 17. Laten we deze pakken. Geen coisa, pero não sabe nós estamos marando um tempo aí. Pero me que para o humano participar toch anche dempito que nós temos que ser. Ik wil dat jullie meedoen, ondanks dat we dadelijk moeten gaan afsluiten. Ok, quem que é? 2 Coríntios 5, 17, Wie wil het pakken? 19, 2 Korintiërs 5, 5, 17, 19. 17 tot en met 19. Ja, ken je? Sim, dá de novo. Gaat u maar. Ja. Sim, sim. Juist. Que mij is santuario, Dus het heiligdom, que tá, que mensagem da transmitir? welke boodschap brengt het? Mensagem de Een reconciliação. boodschap van verzoening. Que men Deus laga trazer para gente por mira o que precies Dus God heeft het laten maken zodat de mensheid precies kon zien como Deus também reconciliar com ele. hoe de Heer met God gaat verzoenen. Como por adrento como pecador, Hoe je de naar binnen porte, kan gaan als een zondaar en com Deus também san justificado, hoe God jou gaat rechtvaardigen. eta cana cuba de processo de santificação. Hij wandelt met jou in het proces van heiligmaking. Até final ela traz kamer com Yamakiko, En aan het einde heeft hij een kamer gemaakt die hoe heet? el lugar santíssimo. De heilige der heiligen. Que men compreendeu, dus segundo Deus que cana com ele, vai comigo. Begrijp nu? Rapidamente. Ja, oké. Dus ora nos wakker ginang. Dus als wij hier Sim. kijken of zien, Ora nos wakker ginang, se mira yore Deus akinana, que tal se conosco ginang? wat zien we? Wat doet de Heer hier met ons? Dus nos drente ginang, toch? Ginang é Wij porta. komen hier naar binnen, hier is de poort. Akinang nos está confessar, repentir, Hier belijden we en bekeren we na pia de cruz. bij het voet van de kruis. Nós worden justificados por meio de fé. Worden we dingen de rechtvaardigd Deus. door middel van geloof in de Zoon van God. Nós confirmamos pacto ginang. Hier Dingen bevestigen we onze verbond. nós bautizar publicamente, nós Dus we demonstrar dopen en we bewijzen publiekelijk que nós seguidores de Cristo. dat wij volgelingen zijn van Christus. Então, nós drenta de processo de santificação que En dan gaan we de largo, heiligmakingsproces naar binnen, canando com Jesus, lopende met Jezus, comendo todo dia de pão de elke vida. dag etende van het brood des leven. E nós tínhamos Espírito Santo que não En we hebben de podia Heilige Geest hier bij ons. haciendo oração constantemente. En gebed doend, constant. Então, de forma e nos prepara aqui na door com Cristo Jesus En para in die vorm- interceder para nós. En die vorm kunnen we ook in de Heilige der Heiligen staan. Door middel van Jezus Christus die voor ons Você bemiddelt. diz com aqui dentro que tem, Want hier binnen, wat is er? nós tem Wat hebben we? 10 tabla de 10 mandamentos, We hebben dus de geboden, de 10 geboden, que nós quebra com ele, die wij hebben gebroken. pago de pecado aqui que trove, De loon des zonde is wat ook alweer? mas De o dood. dom de graça aqui que Maar de gave Vida van eterna genade is eeuwig em leven in Cristo Christus. Jesus. Que men Cristo de paraginang Dat betekent dat Christus hier staat. entre nós e ele, Tussen ons en de wet. entre nós e ele saúde também. Tussen ons en ook de wet van gezondheid. E tinha bara de rond também ding. En ook de staf van Aaron. Dus Aaron. wordt para pessoas nós não para. En hij staat nu, want wij kunnen niet staan. Pero den justiça, Maar in zijn rechtvaardigheid nós te para para meio de fé staan wij door middel van geloof. e nós te confia o denje En geloven wij in hem que é por salva nós. dat hij ons kan redden. Que men aqui nos te queda move de lugar santíssimo aqui, Dus daar blijven wij bewegen in het heilige der heiligen. confiando de nos Salvador. Vertrouwende op onze redder. Maar mire, dus Zie je het?
waar we 10 kanen drinken, den je asinegi, no po Dus je bayo. moet het op deze manier bewandelen. Dat betekent Dios het doen, no se mensaje aqui. En daarom heeft God ons deze boodschap gegeven. Maar mire, Zie je het? manet hij nos 10 kanen den je. Zoals het is, zo moeten we het bewandelen. Que Romana comprende más o menos, sabe? Dus heeft u vanochtend iets meer begrepen Con Dios que vai salvar-nos. hoe de Heer ons wilt gaan redden? Sa quando minuto que dá-me, of to Ik um weet nog niet segundo. hoeveel minuten of seconden mij resteert. Bueno, laten we ons kwijt toch Isaías 7:4. Laten we naar Jesaja 7:14 gaan. Ja, ons voor kwijt. Kunnen we deze pakken? Isaías 7:4. Jesaja 7:14. Of Mateo 1:23 também. Of Matthäus 1:23 is hetzelfde. Isaías 4. Que de bisa nos Dino Salvador. Wat zegt het ons van onze verlosser? Jesaja 7:14. Sim. Ok, que significa? Dat betekent Dios conosco. God met ons. Vamos ver dus, is Dios através de Jesus, Dus nu zie je God door middel van Jezus. reconciliando el mundo com su mes. Verzoenende de wereld met zichzelf. Que man, wat een mensagem mais bonito me que Zie, het is een hele mooie boodschap dit. Dat sommigen gewoon no estava te perder. Want we waren gewoonweg verloren. Para bueno se worden ja in Cristo Jesus. Maar nu zijn wij gevonden in Jezus Christus. Mire, dus ik Zie je quero het? dizer nos den Juan 17, me bij kwetura aqui. Wat zegt het ons in Johannes 17? Ik kan niet alle teksten Mas pakken. het een vers dice, Laat me toch, ook al is het één vers pakken. Juan 17, Johannes 17. waar kom bonita Jesus explica isso aqui. Kijk hoe mooi Jezus dit uitlegt. Het bisa, ora e versículo. Oké, laten we 24. Laten we vers 24 voor ons nemen. Sim. Ja, 24. Laat me kwijt toch voor 20 rato. Ik pak het toch van vers 20 naar boven. Het bisa, me nota pidi pesaki nan so. Maar também pensando te querer de mim para meio de nan palavra. Para nan tour porta kiko. Dat ze alle, wat kunnen zijn? 1. Mescosco abo o tata de mi e ami dembo. Para nan também porta de nós. Para nan pa mundo querer que ta abo mandami. E pe glória que badunami minha dunanan. Para nan ta uno. Mescosco nosta uno. Ami denan e abo de mi. Panang porta perfecto den unidad, pa mundo por saco abo amandami, e kubo astimanang, meskos kubo astimami. Awo. Nós Nu. também, quantos minutos nós estamos, Jennifer? Jennifer, hoeveel minuten zijn er over? 5 Cinco, minuten. ok. Tremendo. Agora, Geweldig. laat me de forma aqui. Laat me het op deze manier pakken. Dus de Isaías 59, versículo 2. ¿Qué te In enseña Jesaja nosotros? 59 vers 2, wat leert het ons? ¿Qué te enseña nos? Wat leert het ons? Que picar a Dat de zonde separar, a tres ons heeft separação. gescheiden van God. Het heeft Dus, scheiding gebracht. talvez Deus instalar o modelo aqui. Daarom heeft God deze concept gebracht. Então, lá pone dia para aí que eu tenho, En hij had voorzien dat het 1 keer per jaar, wat zou er zijn? é dia de De dag expiação. van bemiddeling. Isso significa que mina Deus lo vai estar uno conosco, Dat betekent dat God één met ons gaat zijn. que Deus lo vai estar uno conosco back. Dat God één met ons weer zal zijn. En aqui Deus está se dia de expiação, En wat doet God op deze dag? de expiação que dá assim. Que é o motivo, que é doel. Wat doet God op deze dag van verzoening? Hij reinigt ons van onze zondes. Ele limpa o Hij santuário. reinigt de heiligdom. Ana também disse algo aí? Limpa picanan. Ja, de zondes dus reinigen. Que men, eu mi picana me está na onda. Dus mijn zondes moeten waar zijn. Uno me deu 13. In het heiligdom. E de me deu 13 mi picana, de verdade? Daarbinnen moet ik mijn zondes brengen. Agora picana que nós adrente de confessar.
En dus de Lekker zondes die drieholos. daar niet binnen zijn gekomen en die beleden zijn. Que men no te cumbi di nos, Dus het is niet in ons voordeel di quiere que picar. om met deze zonde te blijven. Kan picar me se waru eradicar, me se waru quitar. Dus de zonde moet verwijderd worden. Awo uene bobisa si, pero tatu dia nos te peca. Maar iemand kan zeggen, ja, maar we zondigen elke dag. Pero kiko Cristo primiti di duna nos. Maar wat heeft Jezus beloofd om ons te geven? Ora nos aceta eco nos como nos nos salvador. Wanneer wij Hem als onze redder Kiko de duna aanvaarden. nos. Su Espírito Santo, Zijn Heilige Geest, poder kracht, pa vence picar. kracht om de zonde te overwinnen. Que men awor Dat betekent dat nu, no wat Dios es un trabajo completo de nos. God heeft een volledige werk in ons gedaan. Pues si no es santuario no tin nut. Want anders heeft het heiligdom geen nut. Want mire, dus wordt empoderanos. Zie je, dus Hij nu bekrachtigt ons. En to ding e poder in ons te bij bibe bida ho. En in deze kracht gaan wij nu het leven leiden. Niet Correcto. ik meer, maar Jezus in mij. Galati 2:20. Galaten 5, Galaten Dus na e 22. cruz e nang na e altar, Bij het kruis, aan het altaar, e Galati 2:20 tingo cumprir de mi vida. komt Galaten 2:20 in En vervulling de in mijn woord te leven. bij kan para mij die veel dingen sunko astimami e entregar su mes fam. En nu ga ik lopen door middel van geloof in degene Oké. die mij lief heeft gehad en mij heeft gered. En to mita kana kune, En ik loop met hem tur dia de oración, elke dag in gebed. queda confessar, Señor, Blijven ayúdame. belijden, God help mij. So agora que Pablo diz, não Want weet como wat Paulus zei? alcancei. Niet dat ik het al heb gered. Mas eu não te pretender Want ik doe niet alsof, que ela alcancei. alsof hij het heeft gered. Mas eu acho santidade Want heiligheid, não significa cana broma com o te peca. dat je niet loopt op te scheppen dat je niet zondigt. Maneira, mano, vai te poner. É só Zoals de Sussuai sinti zegt. isso mesmo, escuta melhor. Wie zichzelf verheven voelt, Tá leu ficas. is ver van huis. Que men moet que da confia em Jesus, que ta queda se coi dembo. Dus je moet blijven geloven in Jezus die dit werk blijft verrichten in jou. Há dois versículos para nós ler. En nog 2 versen zullen we afsluiten. 1 João capítulo 3. 1 Johannes 3. Agora bom, Deus que livra-nos de pecar. Denk eraan, God wil ons verlossen van zonde. Mas o bibianos não quer que coisa possível. Want vaak denken wij niet dat dit mogelijk is. Pero es coisa poderoso. Maar degene die machtig is, Escrevele Judas versículo 24, minuto bem que eu aqui. schrijf het maar Judas 24. 24. Juist. Que mij eet por livra-nos. Dus hij kan ons verlossen. Ok, versículo 6. Vers 6. Lá me conhece 5. Lá me receber rapidamente. Deve ser iboso sa. Por 1 Juan 3, 5. 1 Johannes 3. Sí, versículo 5. E você sabe que ele parece para quita picar. E dentro não tem ni gente que está permanecer dentro. Nós agora para 1 Juan 2, versículo 6. Herinner we 2 Johannes É sim, 2, versículo 6. 2 vers 6. É que está permanecer dentro. Degenen die zeggen dat ze in de Heer zijn, Mas se cana, mes cos que ela die moeten cana. wandelen zoals hij heeft Ok, gewandeld. versículo 5 de vista e você sabe que ela parece para quita picar e dentro não tem picar. E nenhum gente que está permanecer dentro não está se picar. Nenhum gente que está se picar não a mire nem a conhecer. E o chiquinho não larga nenhum gente ganha vosso. É só que está praticar justiça, o fazimento de bom. Então, isso está justo, mas cosco está justo. É só que está praticar pecado de quem? Diabo, ok? Pessoa diabo, se picar fora do princípio. E Yuri Deus aparecer para e propósito aqui, para destruir e obra de diabo de quem? De mundo? Não. De onda? De nós. Onde verá? In Ok. ons, niet waar? Então, te dice ahora versículo 9, ni un gente que anuncie de Dios no te practica picar. Pasó su semilla, ¿quién su semilla? Wie zijn zaad? Es un de Jesús, de De verdad, zaad van da Jezus. permanecer dentro, este de nós, y él no podrá se picar, pasó el anuncie de Dios. Na essa aqui, que eu conhecia?
Wat is nu hier bekend? Ayunan de Dios De kinderen Gods y ayunan de diablo te en de kinderen conocer. van de duivel. Es un que no te practica justicia, Degene die rechtvaardigheid niet No te praktiseren, Dios. zijn niet van God. ni es un que no te estima su humano. En ook degene die hun naasten niet lief hebben. Oké, mi tengo clausura. Ik moet helaas afsluiten. Jammer genoeg. Pero oké, no se mira mi romano evangelio eigenlijk. We hebben gezien het evangelie Den cortico explicar. in het kort uitgelegd. Y tú pensé, ya, no puedo nada, ya saqué nada, pero finalmente no sabe que ave el mensaje del santuario te queda en verdad presente. Maar uiteindelijk weten we dat het boodschap van het heiligdom het huidige waarheid Y blijft. ahora vamos instruyendo el santuario En als je iemand het heiligdom wijst, en lo comprende cuando Dios te me degene zal begrijpen hoeveel God van diegene houdt. y con Dios te va a salvar tanto él como avo. En hoe God die persoon gaat redden en jouzelf. Meneer te dice Maranata. De We verdad, zeggen Maranatha. Jesús también pronto. De Heere komt spoedig. Que Dios menciona cada uno de vos. Dat de Heer ieder van jullie mag zegenen. Vamos a eso. Laten wij bidden. Dada de amor a we me inter, Señor. Liefdevolle Vader, vanochtend Nossa mira, nosso estudio um tiki ave de plan de salvação. hebben we een beetje van uw plan van verlossing bestudeerd. Pero petiki com nosso estudio, Maar voor het weinige dat wij hebben gestudeerd, nosso compreender cava quando we estima nos. hebben wij begrepen hoeveel lief u ons E heeft. nossa mira se nos desviar fuge solo plan aqui, En wij hebben gezien dat als wij afwijken van deze plan, pa mais que we estima nos, hoeveel u ook van ons houdt, we não pode salva nos. u ons niet kan redden. Te percebo invitação ave tá, Senhor. En daarom is uw uitnodiging Na vandaag cada de nós para nos drenta dengo plan de salvação, aan ieder van ons dat wij uw plan van verlossing binnengaan, para nos for salva. zodat wij gered mogen zijn. Danke, Senhor, para Cristo Jesus. Dank u wel voor Jezus Christus, Quase tudo é aqui para nós. die al dit voor ons heeft gedaan. Para quem que quer denje, Voor een ieder die in hem gelooft, não vai perder. niet verloren gaat, Maar in vida eterna. maar eeuwig leven hebben. Dank je, Tata Santo. Dank u wel, Heilige Vader. Vader. Presa ave de nome de Jesus. Bidden we in de naam van Jezus Christus. Amen. Amen. Meneer Romano, Steven Meester Bisa. Tremendo les, of no, Romana? Zoals mijn broeder Steven altijd zegt, geweldige les, of niet, mijn broeders en zusters? Na ahora que nos por cinta, para nos por geniet de un special. We kunnen dus nu rustig zitten, zodat wij kunnen genieten van een speciaal. No tiene solamente en música, Luister niet alleen naar het muzieknoot, pero escucha e palabra na. maar luister naar de woorden. El tema está el poder de oración. De thema is de kracht van gebed. Mi querida brother, Malu, dein nummer. Nog een keer? Rutzel, Ik wil ja. broeder Rutsen uitnodigen, Pa e por 13 e party aqui para nós. zodat hij dit gedeelte voor ons kan brengen. Feliz Sabbat Romana. Een gezegende Sabbat, broeders en zusters. Dios bendiga Romana Tour. Dat God u mag zegenen. E me espero que Romana Tour lo ta como de espanhol também, no? En ik hoop dat een ieder van jullie Spaans begrijpt, Pa sobra e cantica ta na espanhol. want het lied is in het Spaans. E está especialmente para o grupo também que me escuta turma inta de En oração. het is speciaal ook voor de groep die ik elke ochtend naar luister, de groep van gebed. Amen. Cita un tremendo dia, no? Me está passando turma inta com nang. Dus elke dag heb ik een geweldige dag samen met hun. E para tour também. En ook voor een ieder. Amen. Amen. El poder cristiano estás en la oración. El que ora constante vencerá en todo tiempo la tentación. El poder cristiano está en Jesús. Y Cristo nos dijo, ora siempre, siempre, porque la respuesta está en la oración. El enemigo caerá vencido, caerá ante tus pies.
y en toda lucha y en toda pruebas tú podrás vencer. Si oras ferviente con toda tu mente y tu corazón, las fuerzas del mal quieran destruirte y tú ferirte, pero no podrás. El enemigo caerá vencido, caerá ante tus pies. Y en toda lucha y en toda prueba tú podrás vencer. Si oras ferviente con toda tu mente y tu corazón, las fuerzas del mal quieran destruirte y tú ferirte, pero no podrás. El poder de cristiano está en la oración. El que ora constante vencerá en todo tiempo la tentación. El poder de cristiano está en Jesús. Y Cristo nos dijo, ora siempre, siempre, porque la respuesta está en la oración. El enemigo caerá vencido, caerá ante tus pies. Y en toda lucha y en toda prueba tú podrás vencer. Si oras ferviente con toda tu mente y tu corazón, las fuerzas del mal quieran destruirte y tú ferirte, pero no podrás. Las fuerzas del mal quieran destruirte y tú ferirte, pero no podrás. Amén. Amén. Amen. Gloria a Deus. Alle eer aan de Heer. O poder de cristiano está em oração. De kracht van de christen is in gebed. Dus nos batalha nang e nos luta na nos tingugana nang ding. Dus onze strijden moeten wij winnen in Ik heb het niet goed gehoord, sorry Doe Romana. not in de bong, Romanang. Oração, In amen, gebed. amen. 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 Na e momento aqui, no me quero a invita e prestim dilanti, Op dit moment wil ik de prijsteam naar voren uitnodigen, para nos passar de nos parte, para nos pai abrir nos eredienst. zodat wij in het gedeelte gaan, zodat wij in onze eredienst kunnen gaan. Me te pedir Romana para sumamente reverente, Ik vraag u eerbiedig te zijn, para esse momento que nós estamos evitar Jesus, want het is het moment dat we Jezus gaan uitnodigen para vir sentar arriba seu trono. om op zijn troon te komen zitten. Prestim? Prijsteam. Ah, ok, ok.
Según el preesteam dan está preparando para aqui, Terwijl de prijsteam aan het voorbereiden is, me quero fazer anúncio. wil ik een aankondiging maken. Me não saco se é bíblia temporada puta é plachi. Misschien kan de Beamer-team even de afbeelding plaatsen. Nou, yes. Para el 1 de oktober, In de maand van oktober nós não está sossegado, nós não tem sossego. zullen wij niet uitrusten. Dus Dus van die 7 de oktober para 28 de oktober, van 7 oktober tot en met 28 oktober nós temos revivamento na igreja de refúgio. hebben we een heropwekking bij de gemeente van Refugio. Revivamento e reforma. Een hervorming en een opwekking. O adres está em Luikelaan 92, De adres is Jan Luikenlaan 92 Den Haag. in Den Haag. Se você participar, Als je deel wilt nemen, nós estamos arriba bo 7 de oktober. verwachten we jou op 7 oktober. Dank. Dank u wel. Preesteam? Prijsteam. Nós tá canta. Quero pedir para o nós lanta para, nós canta cantica 691, Amor Divino. E amor de Deus está divino. Amor de Deus está divino, dona-nos, una-nos, assim nos bocas humilde, corona-nos com fialdade. Jesus, ele tua compaixão, pura e dona-nos por gran salvación, den-nos corazón rentar. Supra vos Espíritu Santo, de-nos pecho trastornar. Dona-nos turbo herencia, dona-nos paz primiente, quita-nos costume armado, para-nos não assim picar. Dona-nos fé mais fuerte, dona-nos liberdade. Dele Todo-Poderoso, mínimo livra-nos, de repente e nunca, nunca mais abandona-nos, sempre nos lo agradamos e servimos com amor. Nos glorieza e alabamos, glória a Deus, gran amor. Dona-nos vida novo e sem mancha nos botar, para-nos virar por salvação, puta restaurar de nós, cambiar de glória na glória, e encher nos lugar e nos tira nos corona na viagem Salvador. Bonita etapa nós experienciarmos Deus assim aqui. No seguinte cantica da 306, Alá me cerca.
Senhor de sungo da hala não cerca de ti. E nós daí mostra sua amor tão grande para nós cantando Cantiga 3:21, Jesus estimado. Cantiga 3:21. Jesus me estimado, bota-me pastor, abandona, turbica, Senhor, gracioso Redentor, mi Salvador, bota, si me estimado, Jesus está estima-me, e dona-me perdão, riba Golgota, corone supria, a carga para mim, se me estimado, Jesus está em morto e vida, bota-me, Senhor, e tá alabado, tudo gran fervor, e nome por missa, e hasta la morte, si me estimado, Jesus está debaixo de glória e paz eterna. Oh, me adoramos de luz celestial, corona brillante, humilde allá, si me estimado, Jesus Nós vamos seguir e canta para o Senhor ao meinta. We zullen verder gaan voor de Heer zingen. O Deus lo cuida para nós. Cantiga 9:9. Lied 99, de Heer zal voor ons voorzien. Deus lo cuida para nós. No desmaya aquí con pasar, Dios lo
canta nos cantica de entrada, Senhor está dentro do templo santo. 686. Háganos rezar. Laten we bidden. Nos eterno Dios y Señor, Ons almachtige eeuwige God, avementa nos agradecido per privilegio aqui de Porta de Boca Santo. op deze ochtend bedanken wij u voor het voorrecht dat wij in uw heilige huis mogen zijn. Riba bo dia santo. Op uw heilige dag. Para adorar a bocoton Dios Santo, Señor. Om u te aanbidden die u een heilige God is. Avementa perdonanos y turnos faltana. O Heere, vergeef voor alles onze fouten. Limpianos de toda injusticia, Señor. Reinig ons van alle ongerechtigheden. Assim é que nos porta seguro de boa presença em meio de nós. Zodat wij verzekerd kunnen zijn van uw aanwezigheid hier. Bendicionar serviço aqui de uma maneira especial. Zegen deze dienst op een speciale E la que manier. por servir, Senhor, pe honor e glória de Bo Santo nome. En dat het de ere van uw heilige naam is. Nós te pedi agradecido em nome de Cristo Jesus. En dit vragen en danken wij in naam van Jezus Christus. Amen. Amen, Heer. Nos texto de meditação de Awemeinta, nós estamos em Daniel 12, versículo 1. De schriftlezing van vandaag vinden we terug in Daniel hoofdstuk 12 vers 1. Amen, se nós estamos Amen als we het hebben gevonden. E het avisa, En het zegt, agora é tempo, Miguel, o gran prince, que te proteja e o hombernang di bo pueblo. Lolanta, e lo tem tempo de angústia, maneira nunca estava for de tempo que estava existir nação. Tena é tempo bo pueblo tur rende su nombre lo guardo hanya skirbi den ebuki, lo guardo rescatar. amen. Amém. Com a palavra dan aqui me quer a estender caloroso bom e feliz sábado na Romana. Met deze woorden wil ik iedereen van harte welkom heten en een gezegende Sabbat toewensen. Prometo nos vai de nos parte de predicatie. Voordat we verder gaan met onze preekdienst, Me quer ja me diacono nandilante assim não por recoger e ofrenda de awe. wil ik onze diakenen naar voren roepen zodat zij het offer kunnen ophalen.
awe en ministry keer a corda romanang kuno Awe- sta met een caja de donation. AWN Ministries wil even aangeven dat we ook een donatiedoos hebben. Sa kiratu romanang portira. Loki ku tabin di bo corazon pa AWN ding eka. Dus straks kunnen jullie wat vanuit jullie hart komt in de doos van AWN doen. Nos tomaremos para ofrenda. We zullen gaan bidden voor het offer. Nos bon Dios. Ons goede God. Referencia, por favor. Eerbied alstublieft. Nos bon Dios que de altura nan di cielo. Ons goede God die in de hemelen zijt. Alaba, glorificar, sea bom nombre, oh Dios divino. Gezegend en verheerlijk is uw heilige naam, Heer. Tata Santo, awe vez más nos tabini bodilanti, papidibo, ku por ad bendiciona e ofrenda di awe. Heilige Vader, we komen nogmaals voor uw troon vandaag om u te vragen om deze offer te zegenen, Heer. Tata Santo, la que ofrenda a que su propósito ta pahasi bo obra y solamente bo obra. Heer, staat toe dat deze offer dus alleen maar ter wille van uw doel gebruikt kan worden. Proveer para cada persona, Tata Santo, awe meinta presente. Wees met alle personen hier aanwezig. Ilaga ku y permitinos, Tata Santo, fíjanos vista nabo. En sta toe, Heer, zodat wij ons aangezicht op u houden, Heer.
e solamente na água Tata Santo. En alleen naar u, Heilige Vader. Nós pedimos pela presença do Espírito Santo no meio de nós. We vragen u voor de aanwezigheid van de Heilige Geest in ons midden. E assim, que cada persona no meio está presente, Zodat elke persoon hier aanwezig, por marca, esquive, riba ng coração, boa palavra na. zodat er op hun hart uw woorden geschreven kunnen worden. Para o dia de boa Tata Santo, Zodat de dag van uw wederkomst, e angel não por vir recoger cada de nós, dat de engel elk een van ons mee kan nemen. para sombra nos nome na esquive de buque de santo. Omdat onze naam geschreven is in het boek des levens. Sa que não pedimos não passou mita digno de nada. Dit vraag ik niet omdat ik iets waardig ben, Em dulce nome de Cristo Jesus. maar in de naam van Jezus Christus. Amém. Amen. E agora sim, tem momento que nós loba escuta voor de boca de nosso irmão Alexis Mariana, Het moment is aangebroken, dus dat we zullen gaan luisteren naar onze broeder Alexis Mariana. Kiko Jesus a preparar para nós. Wat Jezus voor ons heeft voorbereid. E hora de midi está chegando. Het uur om opgemeten te worden komt eraan. One size must fit all. 1 maat moet iedereen passen. Pa sombra e fim ta diz nos dilante. Want het einde is bijna voor ons gezicht. Bom nome tas que bide buki. Staat jouw naam in het boek? Pan sinta tende na nos predicador au meinta Laten we gaan luisteren naar onze predikant van vandaag, Alexis Mariana. Alexis Mariana. Ok. Manan Ok. di mi parti tambe un buon dia na tour, pero tu rende presente. Van mijn kant ook een hartelijk welkom aan iedereen hier aanwezig. No sto contento e mainda. Zijn we blij op deze ochtend? Avida sumamente contento. Ik ben heel erg blij. Avida el lasto dia di campagna, Vandaag is de laatste dag van de campagne. un simang a core asina lie. De week is zo snel voorbij gegaan. Ja, che mandi taparse mane cosco ta yera campagna commissa. Het lijkt alsof het gisteren is begonnen, is het niet waar? Che ta fei simang passa. Maar het is al vanaf vorige week. Ja, we ja nos na final di campagna. En we zijn nu al bij het einde gekomen van de campagne. Avida nos lasto mensaje. Vandaag is onze laatste boodschap. Ja, we manera Dios a commissa su obra. En vandaag, net zoals God met zijn werk is begonnen, Dios também perfecciona tambe. gaat Hij het ook perfectioneren. Nós estamos sumamente contentes com cada die alma nanku a toma e coragem e avisa sim, Senhor. We zijn dus heel dankbaar voor alle zielen die dus de moed hebben genomen om ja te zeggen. Nós que seguimos o inteiro caminho. We willen u de volledige weg volgen. Ja, we meinta of akira Tomas merdia. Ja, nós estamos merdia quase que cap. Ja, we zijn nu al bijna tegen de middag aan. Nós lota baina e awa nang caminda erumanang aqui lo confirmar nang decisão de awa nang bautismo. Zullen we dus bij de doopwater gaan, zodat deze broeders en zusters hun geloof kunnen bevestigen door de doop. Ja, we meinta rumang estima, nós temos mensagem sumamente importante para nós bancabe koke kune. Geliefde broeders en zusters, we hebben een hele belangrijke boodschap om het hiermee te eindigen. Bosa, mita quase vira emocional. Ik word al bijna emotioneel vanochtend. Pasombra ting algum gente na kinang kumiting par de tempo sin mira. Want er zijn een aantal mensen hier die ik niet heb gezien. Ja, we meinta pa kolo ma llegan to ela canta tambe. En dan ben ik zo blij, want die persoon ging ook nog zingen. Tami tio Russell. Dat is mijn oom Russell. O pirato sin mire. Ik heb hem heel lang niet gezien. E tanchi Aishel tambe su casa. En mijn tante IJsje ook, zoals zijn vrouw. Jennifer ela tra bom chaque pa me. En Jennifer heeft me goed in de maling genomen. Als ela bisamico, mita baia ya sorpresa. Want ze zei tegen mij, ik krijg een verrassing. E seguramente we meinta de sorpresa grande. En het is zeker een grote verrassing. Pero miro mangsima, mita sumamente contento di miranang. Maar mijn geliefde broeders en zus, ik ben heel erg blij om ze te zien. E lagami bisabo, ko tinha conexão, no, sempre me tenha me the Mariana connection. En er is dus een verbinding, ik zeg altijd, het is de Mariana-verbinding. Mi tio canta we meinta, Mijn oom heeft vanochtend gezongen. mi ta predicando, Ik ben aan het preken. mi prima ta traduziendo. En mijn nicht is aan het vertalen. E você miro mangsima, En weet je dus, mijn broeders en zusters, e team aqui, deze team,
De team ganador tu bia. Dit is het winnende team altijd. Bosa may gibisa ding campagne bia. Ik heb dit soms in een campagne gezegd. Papone kos nan ding un contexto di bosa quando di nos conheceu egi baseball. Dus hoeveel van ons kennen dus de E baseballwedstrijd? hopi ene ko conheceu egi baseball. Heel veel mensen kennen baseball. Bosa ku ora ku turbia ku meeting ku picha. Dus altijd wanneer ik moet pitchen, Outra palavra ora mitiu predicar. dus met andere woorden, wanneer ik moet preken, Sempre mi ta gusta pa via lenda catcha. dus hou ik ervan wanneer de violine gaat vangen. Pa sombra Kiko kumitira, Want wat ik dan ook gooi, no importata Kiko, het maakt niet uit wat ik gooi. no importa ta off-speed pitch, Het maakt niet uit of het de andere kant is gegooid. no te importa ta curva, Het maakt niet uit of het een boog heeft. no te importa ta knuckleball tampoco. Het maakt ook niet uit dat het een nokkelbal is. Esa di quetur. Ze weet ze allemaal te vangen. Outra palavra wak via lenda lanta, aqui na Holanda o bobisa. Met andere woorden, violine is opgegroeid hier in Eu Nederland. bibia ora kumi kere kumi tiro un coenta que. Vaak denk ik, wanneer ik iets gooi, kan ze het niet vangen. Grande ta mi sorpresa. Maar dan sta ik voor een grote verbazing. Eta que dambe. Maar ze vangt het. Ja? Que me andi, me tô sumamente contento mi romana em cima. Dus ik ben heel erg blij, mijn geliefde broeders en zusters. Ja, we me inta laga nos vamos preparar para nós também 30 de mensagem que we me inta. Dus laten we gaan voorbereiden, want we gaan in het woord van God op deze ochtend. Hora de midi tá chegando. Het uur om opgemeten te worden komt eraan. Tem quadro e bom ester saco one size must fits all. En in dat kader moet je dus weten dat één maat iedereen moet passen. Pa sobra e fim tá diz nos de lá. Want het einde is voor ons aangezicht. Tomang laga nos as palavra de oração chiquito para nos 30 dengue palavra de Senhor. Laten we een kort woord van gebed spreken, zodat we in het woord van God kunnen gaan. E nós também começar meia hora de boek de Revelação capítulo 11. En we beginnen gelijk met het boek Openbaring hoofdstuk 11. E nós te lesa versículo 1 e 2. En we lezen vers 1 en 2. Laga nos reza. Laten we bidden. Senhor, laga palavra na nos boca. Heren, laat de woorden vanuit mijn mond E a meditação de nos coração en de meditatie vanuit ons hart seja aceitável de vista o emainta. geaccepteerd mogen voor uw aangezicht, Nós Heer. te pedi essa aqui de nome de Dit Jesus. vragen wij in de naam van Jezus. Amém, Senhor. Amen, Heer. Revelação 11. Openbaring 1, Versículo 1 e 2 nós também lezando. vers 1 en 2 gaan we lezen. O sea, o capítulo 11 aqui de Revelação, tá onde é capítulo nang gubunta tende ene da papia hopi DJ. Weet je, deze boek Openbaring 11 hoor je niet veel mensen over spreken. Hopi bia ora nos tende die boek de Revelação, maar dat in Revelação 3, 4. Dus wanneer je vaak over het boek Openbaring hoort, hoor je 13, hoofdstuk 13 of hoofdstuk 14. Rara vez Revelação 18. En daarna Openbaring 18. Pero mas a maioria bia nos dat tende Revelação 11. Maar we horen dus niet vaak over Openbaring 11. Pero escucha bom que a palavra de Deus te bisa we ainda. Maar luister goed naar wat het woord van de God vandaag O zegt. apóstolo Juan te bisa, De apostel Johannes zegt, ta mira den visão e te bisa e bara de midi, maneira garroti a guardo do nanami. E a guardo bisanami, lanta e midi e templo de Deus e altar, e esnan kuta adorar denje. E laga e plenchi kuta pa fo di e templo que da pa fo in nome die, pa sobra e la guardo do nana e nação nang, e nang lo trapa estat santo bau di nampia 42 luna largo. Não sei? zijn we er? Que men com outra palavra Juan aqui nanang den visão, Dus met andere woorden zegt Johannes hier in zijn visioen, prometo Juan a expressar e palavra nang aqui ku etabisa den revelação Jesus. dus voordat Johannes deze woorden uitsprak van hoofdstuk 11, Juan a mira outra visão promete. zag Johannes eerst een andere visioen. Ela mira visão, camina mira homem para enanan com pia riba terra e pia riba lamang. En hij zag dus eerst een man staan met 1 voet op de aarde en 1 voet op de zee. E homem aqui passei história cortico eta tem buque den su man. En om het verhaal kort te maken, deze man heeft een boek in zijn hand. E a instrução da guardo do nana Juan paquico, tuma e buque e comer. En de instructie wordt gegeven aan Johannes om het boek te nemen en het op te E eten. mientras que Juan ta tuma e buque eta comer, En terwijl Johannes het boek neemt en het opeet, Juan ta descrevi e experiência ora que ela come e buque. beschrijft Johannes dus ervaring toen hij die boek opat. Eta bisa ku den su boca e buque ta
ta smaak douche. Hij zegt, in mijn mond smaakte het boek goed. Pero ora que la ba den su stoma estaba ta amarga. Maar toen het dus in mijn maag neerdaalde, was het bitter. Y de versículo Jesús En in vers 11 ta guardo instruina jebisando bom meester volve profetizar tocante di hopi pueblo y nación y lenga y rey. er wordt dus tegen hem gezegd dat hij nogmaals moet gaan profeteren voor al die volken en talen en naties. De ora e capítulo Jesús e ora e ta sigi mesora. En daarna gaan we verder in hoofdstuk 11. Anto Juan tabisa bara di midi mane un garroti a guardo do nanaje. En dan zegt Johannes dus dat er een meetland aan hem gegeven wordt. Y instrucción específico ta guardo do nana Juan. Met specifieke instructies wordt aan Johannes gegeven. Lanta y midi e tempel di Dios. Sta op en meet de tempel van God. Midi e altar Juan. Meet de altaar op, Y Johannes. esnan kuta adora denje. En degene die daar binnen aan het aanbidden zijn. Pero e di kunetambe Maar hij zei ook tegen hem. e kurapa fo lage no midie. In de tuin erbuiten, die moet je laten, die moet je niet opmeten. Pa sobre sa que aguardo do na bo Bible santo da bisa na song nang. Dus in de Heilige Bijbel staat dus dat het aan de heilige naties gegeven is. Pero e palabra mesta na e gentil nang of ne pagano nang. Maar het juiste woord is dus aan de heidenen. Kiko e cosa que tanifica. Wat betekent dit? Kiko e instrucción pa midi aqui ta representar. Wat betekent dus deze instructie om alles op te meten? Promete como explicar bese. Dus voordat ik dit ga uitleggen, Lagami diz do nabo e background di lo qual ku Juan tabisando kina. dan zal ik een achtergrondinformatie geven over hetgeen wat Johannes hier zegt. Diz rato move by kumi den e book di Levítico capítulo 16. Ga met me mee naar het boek Leviticus hoofdstuk 16. Versículo 32 y 33. Vers 32 en 33. Qual book me di? Welk boek zei ik? Levítico capítulo 16. Leviticus hoofdstuk 16. Y nos lesa versículo 32 y 33. En we lezen de vers 32 en 33. Waar nos podemos descobrir cosas não conheci, que nós temos Juan a mencionado. Dus laten we opletten of we bekende dingen horen die Johannes net heeft opgenoemd. Juan avisa, Johannes zei, aguardo bisana mi lanta y midi e templo de Dios e altar y esnango ta adorado en er werd tegen mij gezegd, sta op en meet de tempel op. E altar. Het altaar en de mensen die aan het aanbidden zijn. Versículo 32 de Levítico 16. Dus vers 32 van Leviticus 16. Eta bisa asina e sacerdote que ta ungi y consagrar para servir como sacerdote na lugar de su tata, mes de así expiación. E mes de bisti e payanang di lino e payanang santo. Versículo 33. Bij vers 33. Y así expiación, escucha bom. Luister goed. Pa e santuario santo. En mes de así expiación pa e tent de reunión. Y pa Kiko más. En voor wat nog meer? Pa e altar. En voor de altaar. Também en mes de así expiación pe sacerdote nang. En hij moet het dus ook voor de priesters doen. Y pa genter e pueblo de congregación. En ook van de hele volk. Juan dia hoy. En Johannes zei net. Aguardo bisanami. Er werd dus tegen mij gezegd. Lanta midi e templo de Dios. Dus sta op en meet de tempel van God. Midi e altar. Dus meet het altaar. Y esnankuta adora denje. En al de personen die daar aan het aanbidden zijn. Levítico tabisa que sacerdote me Kiko. Wat zegt Leviticus dat de hoge priester moet doen? Expiación pa e santuario santo. Hij moet dus verzoening doen voor het heiligdom. MSS expiación pa Kiko mas. E altar. Hij moet het dus ook doen voor het altaar. MSS expiación pa e sacerdote nang. Hij moet verzoening doen voor de hoge priesters. Pero también pa e congregación kutasikiko. Maar ook voor het volk die wat doet. E congregación di entere pueblo. Dus de volk van dus de hele gemeente. U otra palabra es nan kuta adora e Dios vivo. Dus met andere woorden, de personen die dus de levende God aan het aanbidden zijn. Foi Jaquinanan Juan ta kwe e encena e ita movele bai kune te yanang de boek di Revelación. Dus Johannes pakt dus deze situatie in Leviticus en neemt het helemaal mee naar Openbaring. Opa, bo comprende capítulo aqui precisamente tabai over die dia di expiación. Maar zodat je dus goed begrijpt dat deze Bijbeltekst gaat over de dag van verzoening. Y den quadro e Juan tabisa aguardo dunana mi instrucción. En in het
kader zegt Johannes, dus er is aan mij gegeven. Lanta y midi. Sta op en meet. Midi e templo di Dios. Meet de tempel van God op. Midi e altar, Juan. Meet de altaar op, Johannes. Midi e snankuta adorado in Dus meet ook de personen die daar aan het aanbidden zijn. Un cos nos falta aqui dentro. Er is één ding wat ontbreekt hier. En tabisa sacerdote la. Het zegt niet de hoge priesters. Di Congo taquer. Waarom denk je dat? Ha? Escucha bom. Luister goed. Quem tá é sacerdote agora aqui? Wie is vandaag de hoge priester? Cristo tá timeste expiação? Had Christus verzoening nodig? Não. Nenge tempo é sacerdote, nenge tempo é tá timeste expiação. Dus de hoge priester van die tijd hadden verzoening Pero nodig. Cristo não tem mister de expiação. Maar Christus heeft geen verzoening nodig. Cristo tá assim expiação. Dus Christus doet verzoening. Cristo não tem mister de expiação. Jezus heeft geen verzoening nodig. Tá pensei Juan é instrução para solamente é templo, é altar e é snanco tá adorado em En daarom heeft Johannes de opdracht gekregen om de tempel, de altaar en de personen die daar aan het aanbidden zijn op te Que meten. men di turlo que tá para fora de templo. Dus al hetgeen wat buiten de tempel is, Não tá guardo midi. dat zal niet worden O opgemeten. que significa midi? Wat betekent nou meten? Vai comigo rato de book de Mateus capítulo 7. Gaan we mee naar het boek Matthäus hoofdstuk Pastor, 7. nós temos que figurar out também meinta uno. Que significa midimento? We moeten dus weten wat opmeten betekent. E nós temos que wak também. Que é bara com a guardo do nana Juan eita En representa. wat is die staf die dus aan Johannes gegeven is? Wat vertegenwoordigt het? Ja, pastor, é bara ei. Want die staf, Tá que bara é tem que midi. want met die meetlint moet hij meten. So nós mestre sa que significa midi. Dus we moeten weten wat meten E betekent. que te bara ei kuta midi. En wat is dus die meetlint waarmee gemeten wordt? Mateus capítulo 7. Dus Matthäus hoofdstuk E 7. nós lemos versículo 1 e 2. En we lezen vers 1 en 2. Waki ko Jesus tabisa akinanang dengan sermão de Ribacero. Dus kijk goed wat Jezus zegt bij zijn preek op de berg. Nós turtine? Hebben we het allemaal? Mateus capítulo 7. Matthäus hoofdstuk 7. Versículo 1 tabisa. Vers 1 zegt: No juzga pa boso, no guardo juzga. Pa sobra de mesma maneira que boso juzga, boso lo guardo juzga. Amen. Escucha bom agora. En luister nu goed. E ku e mesmo midi ku boso midi, Want met dezelfde manier waarop je een ander opmeet, lo guardo midi pa boso tambe. zal ook voor jou worden opgemeten. Não sei? Zijn we er? Com outra palavra, Dus met andere woorden, Jesus está usando aqui lo que tem palavra na antiga, mas moeilijk não te chama Hebrew parallelism. dus in een moeilijkere woord wordt hier dus gezegd, zegt Jezus, Paralelismo hebreu. dus Hebreeuws parallelisme. Que meni com outra palavra, etabisa cos promê, Dus met andere woorden, hij zegt eerst iets depois está driving back, bise meu co, pero de outra maneira. en daarna zegt hij het nog een keer, maar op een andere Que manier. men com outra Dus palavra, met andere woorden, juzga com midi, dus oordelen en meten tá é mesmo cos. is hetzelfde. Dus ora me bisa midi, Dus wanneer ik zeg meten, significa juzga. betekent het oordelen. Se me bisa juzga, Als ik oordeel zeg, significa midi. betekent dat meten. Ja? Que men di Juan ay bara, pe assim que com Dus Johannes kreeg een meetlint om wat mee te doen. Nós tem? Zijn we er? Ok. E orei, se midimento tá juzgamento, Als het opmeten dus het oordeel geven is, ante orei tá qual bara ei, kuta midi kune. dan wat is dan die meetlint waarmee wordt gemeten? Write down riba bo papel. Dus noteer het op je papier. E book de Santiago capítulo 2. Dus in het boek Jacobus hoofdstuk 12. E nós tá lesa foi vers 10 até com 2. En we lezen vanaf vers 10 tot en met 12. Qual book me di? Welk boek zei ik? Santiago capítulo 2. Jacobus hoofdstuk 2. Ja, Santiago tá bini depois de book de Hebreu na. Dus Jacobus komt na het boek Hebreeën. Promete book de Pedro. Dus voor het boek van Petrus. Dus entre Pedro com Hebreu. Dus tussen Petrus en Hebreeën. Capítulo 2. Dus hoofdstuk 2. Versículo 10, nós está começando a ler até 2. Vers 10 tot en met 12. Ja? Tem bom que Santiago tabisa aqui. Luister goed naar wat Jacobus hier zegt. E tabisa para sobre quem cumpre com inteira lei e sin embargo tá trompeca de solo ponto, esse já vira culpável de tur. Para sobre es cabeça não comete adultério, avisa também não mata. Agora se você não tá comete adultério, mas você mata sim, você vira transgressor de lei.
Ahorita bien, versículo 12. En nu komt het bij vers 12. Papia asina e actua asina, maneira esnan como este guardo Kiko. Zoals die. Juzgar para a lei de liberdade, of com outra palavra, Dus met andere woorden. esnan culo guardo medir para Dus voor de medir a lei de anderen liberdade. die gemeten worden door de vrijheidswet. Que me andi e bara de medir Dus de meetlint waarop mee gemeten wordt, para medir karakter de gente. is om de karakter van de mensen op te meten. Tá Kiko? Is wat? Tá a lei de Deus. Is de wet van God. Ja? Nossa pinta papia enquanto die lugar santíssimo, meu irmão estima. We hebben het gehad over het Allerheiligste. Anto nossa mira que den lugar santíssimo ta essa aqui ta e arca de aliança tinha ta contener a lei. Dus we hebben dus gezien dus dat in het Allerheiligste, in het tabernakel, in de ark, zit dus de 10 geboden. E bara de midi ta den e arca. Dus de staf om mee te meten zit dus in de ark. Que mendi meu irmão estima, wakon Santiago ta yame. Dus dat betekent dan, mijn geliefde broeders en zusters, en let goed op hoe Jacobus het Paso zegt. opiende ta confundir nanta bisa com a lei aqui eta escravizando. Dus heel vaak zeggen mensen dat deze wet je kruisigt. Não sei, pero Begrijp je Santiago dat? ta yamele a lei de liberdade. Maar Jacobus noemt het dus de wet der vrijheid. Jamás e nunca ora que você guarda a lei aqui. Dus wanneer je dus deze wet aan deze wet houdt, Porta esclavo. kan je dus geen Al slaaf zijn. contrário, ora você quebre. E ora você vira esclavo de pecado. Integendeel, wanneer je het verbreekt, dan pas ben je een slaaf van de Eu zonde. te enviar en anta twiste conan. Maar vaak draaien mensen het Tem om. op igreja que tá sinha com a lei que tá escravizando. Dus heel vaak zeggen ook de andere kerken dat deze wet mensen dus aan het kruis Pero plaatst. guess what? Mientras que você bisa tá escravizando. Maar let op, wanneer je dus zegt dat het je kruisigt E você sinha não para quebrar. en je leert hun om het te verbreken, Praticamente não tá sendo não escravo de pecado. zij zorgen dus voor dat die personen slaven worden van de zonde. Ja? No laga diablo ganhado. Laat de duivel je niet voorliegen. A lei aqui esta é revelação de Deus seu caráter. Dus deze wet is de openbaring van Gods karakter. Que men com outra palavra nós podemos Dus met andere woorden kunnen wij zeggen, den é juízo final aqui. in het orde van het einde, Hende of miobisa Deus eigenlijk ta measurement pa po midi of pa po ta bordo balançar kune. dus God is eigenlijk de meetlint, dus de weegschaal waar jij mee gebalanceerd wordt. Deus ta bo bisa linha de midi. Dus God is eigenlijk die meetlint om mee te meten. Passou ta su caráter eta. Want het is dus zijn karakter. Ja? Wat guarda, é boek de Daniel capítulo 5. Weet je nog in het boek Daniel hoofdstuk 15, hoofdstuk 5, man asaliski biriba muraya, ndabera? daar kwam dus een hand op de muur die ging schrijven. Ante man askibi mene tekel uvarsin. En deze hand heeft geschreven, mene tek uvarsin. Kutanifica En dat betekent, borreino awardu conta. dus je koninkrijk is geteld. Ndabera? Is het niet waar? Anto bawardu anya tapisa mucho tiki. En je bent te licht gewogen. Awobosa, ora nos pape di pisa. Wanneer we dus hebben over wegen, Antes mi sabon mongo nanda ting tweearmige balans. dus vroeger weet je dat er een tweearmige balans was. Pabopo pisa ribe balansa na. Dus om gewogen te worden op die balans, Bome se ting e cosco boke pisa, heb je dus hetgene nodig wat je wil wegen, pero bome se ting tegengewicht tambi. maar je hebt ook een tegengewicht nodig. Nou, escucha mi boa. En luister nu goed naar Het me. tegengewicht En die tegengewicht, a Deus. dat is God. Ta kunet bota wardu ponido em balans. En daarmee word je dus in de balans geplaatst. Sobre eleia aqui tem revelação de quem Deus está. Want deze wet is de openbaring van wie God is. Mas ainda elei aqui, Dus des te meer deze wet, eta é expressão de Deus sua vontade para ele. dat is dus de uitdrukking van Gods wil voor ons. Anto tapese Salomão de boek de Eclesiastes, En daarom zegt de psalmist capítulo 2, versículo 3. in hoofdstuk 14, vers 13, Hoofdstuk 12. hoofdstuk 12, vers 13. Eta bisa, essa aqui é a conclusão de tudo que nos atende. Dus dit is dus de conclusie van al hetgene wat wij hebben gehoord. Teme Deus e guarda su mandamento. Vrees God en bewaar zijn geboden. A sombra essa aqui está aplicável na cada gente. E texto bisa den Bijbel Santo.
Dus dit wordt dus gezegd in het Bijbelstaantoe Pero Bijbel. dengue King James Version ito po niya siniki. Maar in de King James Version staat het anders. Pasobra esa kita henter e deber di hende. Want dit is dus de volledige bedoeling van de mens. Que mendi pabo por drenta de reino di cielo. Dus om in het koninkrijk van God naar binnen te gaan, E lei di Dios. de wet van God, E bara di midi. de meetlint, Bom po passe voorbij. die kan je dus niet voorbij gaan. Tur hende ku drenta de reino di cielo. Dus iedereen die naar binnen gaat in het koninkrijk van de hemel, Nanta drenta e den como law abiding citizen. dus zij gaan dus naar binnen als mensen die de wet aanhouden. Nenhum hende nota bij drenta de reino di cielo. Quebrando a lei di Dios. Dus niemand bereikt het koninkrijk als jij de wet van God verbreekt. Não sei? Zijn we er? Ok. Pues ora e nossa saca fo kiko ta midi. Dus nu hebben we geconcludeerd wat meten betekent. Nossa mira ku a lei di Dios te matstaf den juicio. Dus we hebben gezien dus dat de wet van God als ook de maatstaf is in het oordeel. E lagami vai compartilhar algum coisa nan ku bombeseki. En laat me nu een aantal dingen met je delen. Ja? Nossa começar com mensagem ja webs. Dus we zijn dus dinsdag met een boodschap begonnen. E nós trabalhamos na Nambeck um rato. En we gaan dus weer even terug daar naartoe. Bang dinge boek di Mateo come um rato. We gaan eventjes naar het boek Matthäus. Mateo capítulo 22. Matthäus hoofdstuk 22. Ok? Você ora que nós analisar Mateus capítulo 22. Wanneer we dus het hoofdstuk Matthäus 22 gaan E analyseren. não solamente Mateus 22, pero Mateus 25 também. Maar niet alleen Matthäus 22, maar ook 25. Você hopi hende nota realizar Dus heel vaak beseffen mensen niet que é dois capítulos nan aqui, dois capítulos sumamente importante para nós compreender. dat deze twee hoofdstukken heel erg belangrijk is voor ons om te begrijpen. Nós não tá poniendo hopi atenção na e parábola nan aqui. We plaatsen onze aandacht dus niet bij deze Pero e gelijkenissen. parábola nan aqui nan ting implicação nan eterno marana nan. Maar in deze gelijkenissen staan eeuwige beslissingen verbonden. E tem ênfasis que o word botar den e parábola nan aqui. Er wordt dus een nadruk gelegd in deze gelijkenis. O meester interessa cada de nós. Waarbij dus allemaal geïnteresseerd in moeten zijn. Você amigo manstima, Weet je dus, mijn geliefde broeders en zusters, ora que nós wak e parábola nan aqui. wanneer we dus naar deze gelijkenis gaan kijken, E parábola nan aqui uno nan ta sinha nos kutende. Tem momento também bini, dus deze gelijkenis leert ons dat er een moment gaat komen, que também tem investigação. dus dat er een onderzoek zal zijn. Ja? E que dengue investigação aqui. En in dat onderzoek Ja, Deus está mostrando-nos o requerimento que eigenlijk nos meester tem of nos meester hasi para nos por passar com êxito den momento de investigação aqui. Dus hierbij geeft God ons dus de vereisten, zodat we dus door deze onderzoek het oordeel doorheen kunnen Agora, komen. já webs bota corda com Mabisabo. Maar nu, dinsdag of donderdag? Donderdag. Donderdag, Mabisabo com na 1844. dus donderdag heb ik dus gezegd dat in 1844, Jesus adrenta de lugar santíssimo. De verdade? dat Jezus dus in het allerheiligste naar binnen is Nossa gegaan. bisa na 1844, We zeiden dus in 1844, juicio a começar. het oordeel is begonnen. Pero lagami diz bisabo algo aqui nanga Maar laat me nu eventjes gewoon wat zeggen. Mientras que nós bisa juicio, Terwijl we dus oordeel zeggen, nós temos que compreender que tem juicio moeten we dus begrijpen dat maar één oordeel is. e o juicio aqui tem juicio de investigação. En dat dit dus onderzoekend oordeel is. Caminda que Deus está investigar karakter nan, Terwijl God dus de karakters aan het onderzoeken is. ja? Pero o juicio aqui Maar dit tem oordeel duas partes com heeft dus twee delen. E esse aí me quer compartilhar com a mim. Ik wil dus dit met jou delen. Pastor, a mim também quer babu na juicio que tem que interessar nos awe. Maar ik wil je dus naar het onderzoek brengen waar wij dus in geïnteresseerd moeten Na zijn. 1844. In het jaar 1844. Bro, vai back kwami outro PowerPoint.
Ga voor me terug en plaats de andere Na PowerPoint. 1844, In het jaar 1844, ja, lo que qua start na 1844, hetgeen wat is begonnen in 1844, ito ba mostrabe a work. en ik ga het nu laten zien. Escucha. Luister. Nós ta lesa denge buki di mensaje selecto tomo 1 pagina 625. Dus we luisteren naar de messages, pagina 125. Sim? Ku na 1844 nos gran sumo sacerdote adrenta denge lugar santíssimo. Dus in het jaar 1844 is onze hoge priester in het Allerheiligste gegaan. Die santuario celestial. Hij is dus van het heilige deel. Ja? En dit is para começar e obra di juicio investigativo. Is hij naar het Allerheiligste deel gegaan om het onderzoekend oordeel te starten. Aqui também agora. Onderzoek te starten. E caso nan di e morto nan justo abinta passando dilante di Dios. En de casus van de rechtvaardige doden is dus voor Gods aangezicht gegaan. E me quer pone ênfasis ribese. En ik wil dus de nadruk daarop leggen. E justo nan kuamuri. Dus de rechtvaardigen die zijn gestorven. Não sei? Zijn we er? Qua quem nanta? Wie zijn ze? E justo nan kuamuri. Dus de rechtvaardigen die zijn Que gestorven. men cu outra palavra, Dus met andere woorden e juicio aqui is dus dit onderzoek, e no tapatur hen. is dus deze oordeel is niet voor iedereen. Nós te duidelijk zijn? Is dat duidelijk voor ons? Me donava cita mas. En ik geef je nogmaals een citaat. Eta bisa, den boekje die grote conflict. En het zegt in het boek Grote Conflict. Mientras que boekje nang di registro aguardo abrir de juicio. Dus terwijl de boeken zijn geopend tijdens het oordeel. E vida di tures nang quaquere den Jesus. Dus zijn de lees van al de personen die in Jezus geloofden. Ta viniendo dilante di Dios. Gaan dus voor God langs. E vida di quem? Dus de levens van wie? Tures nang quaquere den Jesus. Dus voor iedereen die heeft geloofd in De Jezus. verdad, Juan capítulo 1 versículo 2 ta bisa. Dus Johannes 1 vers 12 zegt. Natur qua recibie. Dus voor allen die hem hebben geaccepteerd. Na nang eladuna poder pa bira yunang di Dios. Aan hen heeft hij de macht gegeven om kinderen van God te worden. Nang number nang awardo registrade buki di vida. Dus hun namen werden geregistreerd in het boek des Que levens. men cu outra palavra, Dus met andere woorden. nang ta deng e tempel. Dus zij zijn in de tempel. Ta solamente es nang cu ta deng e tempel lo wardo midi. Het zijn dus alleen de personen in de tempel die worden Si bo opgemeten. nota deng e tempel, Als jij dus noting midimento dibo. Als jij dus niet in de tempel bent, word je niet opgemeten. No sei? Zijn we er? Anteta bisa, En dan zegt het. começando com es nang qua biba promeri batera kinang. Het begint dus met de personen die voor het eerst op de aarde hebben geleefd. Adam, Abraham, Moisés, turenenai bin arriba. Adam, Abraham, Mozes, al die mensen van toen naar boven. Ja, Dios a começar com nang prome. Dus God is eerst bij hun begonnen. Nos abogado está presentando el caso de cada generación sucesivamente. Dus onze advocaat is iedereen zijn levens aan het onderzoeken. Anto wakawor. En kijk nu. Eta será ku e bibunang. En daarna sluit je het af met de levenden. Botei gumi? Eta será ku ken? E bibunang. Het sluit het af met de levenden. So, e pergunta tawe me inta. En de vraag is nu. Si e hora de midimento tá chegando. Als de tijd van het opmeten aanbreekt. Que momento nos por verwacht que tempo ei tá rijp. Dus op. Wat repetir bij primo? Sí. Ik hoor alleen haar stem. Sorry. Ja? Si ting midimento. Dus als er wordt opgemeten. Que momento e momento ei nos por verwachte de nos tempo que Dus op welk moment kunnen wij het nu in onze tijd verwachten? Ja? Lagami começar bisabo. En laat me beginnen met je te zeggen. Jaartal precies nos un bisa. Dus we weten de juiste jaartal niet. Pero Dios ting evento nang simara. Maar God heeft wel evenementen die aan gebonden zijn. Nos por sa precies. Dat wij dus kunnen weten. Ku e momento tá chegando. Dus dat het moment aankomt. Romans nos tema general de campaña kita. Dus mijn geliefde broeders en zussen, onze thema van deze gehele campagne is. E fin nos dilante. Het einde voor ons. Awe me hinta bote be mira con seca e finta nos dilante. En vandaag zul je zien hoe dichtbij deze einde is. Y con
com urgente está para botar uma decisão para Cristo miro manstima, para so e fim realmente tá cerca nos de lá. En hoe belangrijk het is om het keuze te maken voor Jezus, want de eindtijd is heel erg dichtbij. Kiko ta indica Wat betekent het? que dia de medimento tá chegando. Dat de tijd van opmeten aan zijn einde komt. Daarbij giabo de seu emento. En ik ga je daarin leiden vandaag. Vamos back naar Mateo 22. Laten we teruggaan naar Matthäus Pastor, para te 22. sei me que mostrava o ementa. Want dat wil ik je dus vandaag laten zien. Curumang stima tanto Mateo 22 como Mateo 25. Mijn geliefde broeders en zussen, zowel in 22 en 25. Ja, nós mira glimpse de juízo de morto nan justo denje. Dus zien we dus een glimp van de rechtvaardige doden erin. Pero énfasis principal taribe juízo de bibunan. Maar de nadruk ligt dus eigenlijk op de rechtvaardigen die levend zijn. Parabola aqui também enquanto dimi cubo que biba den 2023. Dus deze gelijkenis gaat over jou en mij die nu in het jaar 2023 leven. Por wak de história aqui, seja bota hende nan qua bing bistico panha de casamento. Dus of je bent een persoon die is gekomen met kleding van de bruiloft aan. Of bote homer ka wardo descobrir sin panha de casamento. Of je bent die man die daar binnen aanwezig was zonder de kleding aan. E tudo coisa que tá depender. En dit hangt allemaal samen. De si boa aceitar a invitação hora que ela chega na. Dus of je dus die uitnodiging hebt geaccepteerd toen het bij je kwam. A invitação nós avisa já webs, tá é mensagem de promet segundo e terceiro anjo. Dus deze uitnodiging is de boodschap van de 3 engelen. É verdade presente per tempo aqui. Dus de tegenwoordige waarheid voor deze tijd. Porque me bisaba cos? Weet je dat ik wat zeg? Bosaku ora que nos wak é história de pueblo de Deus. Wanneer we dus kijken naar de geschiedenis van het volk van God. Por exemplo, ora que nos wak den tempo de Jesus. Dus wanneer we gaan kijken naar de tijd van Jezus. Nou, boete tijdlijn aqui nee, de mijn presentatie. Helaas heb ik de tijdlijn niet in mijn presentatie. Pero ora que nos wak den tempo de Jesus. Maar als we terugkijken naar de tijd van Jezus. Bosaku ora que é tempo de Eudio nang a começar corre. Dus weet je dus wanneer de tijd van de Joden begon te rennen. Pa chegar na anja 34 menos a mira já webs. Dus om bij het jaar 34 te komen, zoals we afgelopen donderdag zagen. Unang tempo de gracia como pueblo especial de Dios a será. Dus dat een tijd van genade als speciale volk van God is gesloten. Ela começar com algo. Het is dus begonnen met iets. Ja, que me ave nós também canele, que me nós também wak, nós também wak comparação de que a passa den passado um tiki para nós compreender que conosco verwacht ore sum nós. We gaan dus kijken naar die van het verleden, zodat we kunnen vergelijken om te kijken wat wij nu hier kunnen verwachten. Ja, de Bijbel te de Mateo 22 versículo 1. En de Bijbel zegt ons in Matthäus 22 vers 11. Maar toen de koning naar binnen kwam te kijken naar zijn uitgenodigden. Toen zag hij iemand dus zonder kleding van de bruiloft aan. En hij vroeg aan hem. Amigo, ta comba si drenta que den simpanha de casamento. Vriend, hoe ben je naar binnen gekomen zonder kleding van de bruiloft aan? No por contestar palavra. En hij kon geen antwoord geven. Ja? Mijn geliefde broeders en zusters, luister. Deze man laat me even wat vragen op deze ochtend. Heeft deze man Christus geaccepteerd in zijn leven? Is deze man gedoopt? Ja? Ja. Si no, no porta te idee. Hij is gedoopt, anders kon hij dus niet daar zijn. Que ben die ela escucha e invitação. Dus hij heeft geluisterd naar de uitnodiging. Ela acepta e invitação. Hij heeft de uitnodiging geaccepteerd. Ela entregar su vida na Cristo. Hij heeft zijn leven overgegeven aan Christus. Ela wordt bautizado. Hij is gedoopt. Su nombre wordt registrado in het boek de vida. Zijn naam is geregistreerd in het boek des levens. Hij is daar in de tempel. Maar daarom werd hij dus ook gemeten. Want het moment dat de koning naar binnen komt om te onderzoeken, betekent de onderzoekend oordeel. Maar voor onze tijd nu. Het heeft nog niet plaatsgevonden. Zijn we er? Oké. Dus weet je, wanneer de tijd van de Joden begon te tellen?
Bosaku de tempo Jesus amanda e apostol nang. In die tijd heeft Jezus de apostelen gestuurd. De Mateo 10 versículos 5, 6 y 7. Dus in Matthäus hoofdstuk 10 vers 5, 6 en 7 Jesus amanda su apostol nang ku riba mission special. heeft God dus zijn apostelen met een speciale missie gestuurd. Mateo capítulo 10 versículos 5 te 7 tabisa sineki. Dus Matthäus hoofdstuk 10 vers 5 tot met 7 zegt. Die edges dos nang aki. Dus deze 12 Jesus amanda heeft God gestuurd, bisando zeggende, no bai seke pagano na. dus ga dus niet naar de heidenen. No drenta de ningún stad de Samaritano Ga nan in geen tampoco. enkele stad van de Samaritanen. Bai direct ne carnenang perdi de kas di Israel. Ga direct naar de verloren schapen van het huis van Israël. Y según manebo sotabai, En hoe jullie dus gaan, predica bisando predik zeggende, el reino di cielo ta cerca. het koninkrijk van God is nabij. ¿No está mire? Zien we het? Pero falta algo más. Maar er ontbreekt iets. ¿Vas a decir? Weet je waarom? Pa sombra e mensaje aqui, tabata e mensaje que Jesus tabata predicata. Want dit was de boodschap die Jezus aan het prediken was. Antenta bem solamente que el reino di cielo ta cerca. En het komt dus niet alleen met koninkrijk van God is nabij. In Mateo 4 versículo 17, Jesus a bem ta predicar meu mensaje e ora la come on the scene. Dus Matthäus 4 vers 17 zegt hetzelfde wanneer Jezus daar was. E die foi je tempo Hij zegt vanaf die tijd Jesus a começar a predicar bisando. begon Jezus te prediken terwijl hij zei, Repenti bekeer, pa sobra el reino di cielo ta cerca. want het koninkrijk van God is nabij. Pa sombra e nota servibu di nada Want het is nutteloos voor jou si bo no repenti. als je niet bekeert. El reino di cielo si bo no repenti bon podrenta denje. Als je dus niet bekeert, kan je het koninkrijk van God niet binnentreden. Dus que sentido tem para saber el reino di cielo ta cerca sin llamar un arrepentimiento. Dus wat voor nut heeft het om tegen jou te zeggen, het koninkrijk van God is nabij, terwijl ik dan niet zeg dat je moet bekeren. Oké. Laganos fast forward bing di land. Laten we nu eventjes nu naar onze tijd komen. Ja, fast forward bing di land. We komen nu naar voren. Nós sabina aya 1844. We komen bij het jaar 1844. Ora que o juízo de morto nang justo tabay começar. Dus wanneer de oordeel over de rechtvaardige doden is begonnen. In Mateo capítulo 25. Dus in Matthäus hoofdstuk 25, versículo 6. dus vers 6. Ja? Nós sai a história. We kennen het verhaal. A história daarbij over die 10 virgens. En het verhaal gaat over de 10 dwazen. Nang tava esperando riba e bruidegom. Ze waren aan het hopen op de bruidegom. Anto de versículo 6 het avisa. En in vers 6 zegt het. E meia-noite. En midden in de nacht. Voz por a wardo escuchar. Was er een luide stem te horen. Escucha. Luister goed. Ata e bruidegom. Dus daar komt de bruidegom. Sali by contre. Ga en ga hem tegemoet. No está mira? Zien we het? Que mendiwak. Den tempo de judeu nang. Dus in tijd van de Joden. Tava tem mensagem que a preceder e fim de tempo de graça. Was er dus een boodschap die dus een voorspelling maakte van de genadetijd. E que a começar é processo para chegar no fim de tempo En de het graça. proces is toen begonnen om te gaan naar de genadetijd. Na 1844. In het jaar Ora 1844. que o juízo de Bíblia nang justo tava começar. Dus toen de oordeel over de rechtvaardige doden is begonnen. E mensagem abini. Toen kwam de boodschap. Of e anúncio da awardo assim. Of toen werd het nieuws gebracht. Ata e bruidegom sali by contre. Dus hier is de bruidegom. Ga en ontmoet hem. Nós mira e linha agora. Zien we dus nu een rode lijn ertussen? Prometo e juízo começar. Dus voordat het oordeel is begonnen. Mensagem. Was er één boodschap. Ja, den tempo de Jesus, mensagem específico. In de tijd van Jezus een specifieke boodschap. Den tempo de 1844. In de tijd van 1844. Mensagem específico. Één specifieke boodschap. Oké. E ora aqui nós está pensa, ora aí. En wat denken we dan? Die é momento que o juízo de ami cubo também começar. Wanneer denken wij dan dat het oordeel van jou en mij zal starten? Tem anúncio que está anunciar e ora é que o juízo de Bíblia não lo começar. Is er dan ook misschien een nieuws dat verspreid wordt dat het oordeel van de levenden is begonnen? Bang liye po so mi ora ta kaba. Laten we snel gaan, want mijn tijd is bijna voorbij. Bang kumi de boek di Daniel capítulo 11. We gaan naar het boek Daniel hoofdstuk 12. Daniel capítulo 11. Daniel hoofdstuk 12. Versículo 44. Vers 44. Ja? E me daarbij mostrar um kowe mee. En ik ga je vandaag iets laten zien.
Nós está terminando, irmão. Dus we gaan bijna eindigen, broeders en zusters. Ok? Me dá um tique água, so op água tá saliendo finicur. Laat me een beetje water drinken, want ik verlies heel veel water. Bonita. Mooi. Versículo 44. Dus vers 44. Escucha bom. Luister goed. Eta bisa, maar rumor nang voor die pariba e voor die noord lomolostie. E com gran fúria elo sali para destruir e acaba com hopi gente. E elo lanta su tent nang real entre el lamang nang e bonita ser santo, ma elo llega na su fin e ninguém gente lo no yude. Oké? Nou, me diz do nabo um background information. Laat me een beetje achtergrondinformatie geven. E capítulo 11 de Daniel, alle versículo nang último aqui nang. Dus in het boek Daniel hoofdstuk 11, vooral bij de laatste verse. Nang tapapiando mirumang stimadi e enemigo diablo su último ataque ribe pueblo de Dios. Dus hier wordt gesproken over de laatste aanval van de duivel op de volk van God. Agora, de versículo 44. En in vers 44. Tem rumor of rumor nang. Dus dan wordt er gesproken over rumoeren. En dat zal dus komen vanuit het oosten. Maar ook vanuit het noorden. Die dus de duivel zo, de vijand zo zal hinderen. En als gevolg daarvan zal de vijand naar buiten gaan om te vernietigen. Ja, en ik wil dat je hier goed oplet. interessante. Want het hoofdstuk 12 is heel belangrijk. En het zegt dus dan in die tijd. Dus in de tijd dat de vijand zijn laatste aanval pleegt. In die tijd. Miguel é gran prins que te proteger e o homem nandi bo pueblo lolanta. Zal Miguel de grote vorst opstaan om hem te beschermen. E lo tinha tempo de angústia maneira nunca tava tin voor die tempo que tava ta existir uma nação. Tena é tempo En er zal een periode van grote nood en zwaar lijden aanbreken. E é tempo bo pueblo, escuche bom atrobe. En luister nu goed. Bo pueblo. En toch zal uw volk. Tur hende ku su number wardu hanya skibi denye buki lo wardu rescatar. Dus van iedereen die het naam geschreven is in het boek des levens zal gered worden. Laat me vandaag eens vragen. Si ting mention di quenti number wardu hanya skibi de buki. Als we het hebben over dat je naam gevonden wordt in het boek des levens. Ki koso de eigenlijk? Wat is er dan eigenlijk gebeurd? Dus er moet er dus een oordeel plaatsvinden. Dus tussen die rumoeren van het noorden en oosten. Ja, dus entre Daniel 11:44. Dus tussen Daniel 11:44. E Daniel 12 versículo 1. En Daniel 12 vers 1. Mijn geliefde broeders en zusters. Zal het oordeel over de levenden plaatsvinden? Ja, sobre te seita bij determinar destino eterno. Want dat zal dus onze eeuwige lot bestempelen. E ta den e fase aqui e homber akis kunang aya sin vestido de casamento e den etata. En op dat moment was die man die ze daar bij die bruiloftsfeest hebben gevonden zonder kleding, daar was hij. Hij heeft Jezus geaccepteerd als zijn persoonlijke verlosser. Zijn naam was geregistreerd. Timbo number registrar só de boek de vida nota suficiente. Maar als je naam in het boek des levens staat geschreven, is dat niet voldoende. Eta queda enang tena e juicio investigativo. Het blijft daar staan tot aan het onderzoek, het oordeel. E ora que rei drenta pa wake invitado na. En wanneer de koning naar binnen gaat om te kijken naar de uitgenodigden. Estimata durante die momento que enemigo ta sendo su lasto ataque. Mijn geliefde broeders, dus dat is het moment dat de vijand zijn laatste aanval pleegt. Dios su pueblo turco acepta Cristo. En daar zal alle personen die God hebben geaccepteerd, waarvan hun namen geschreven zijn in het boek des levens, en daarbinnen zal hun namen één voor één naar voren worden geroepen. Ze worden dan getest en daarom heet het de laatste test. En daarom is het belangrijk vandaag, mijn broeders en zusters. Eén, als je Jezus nog niet hebt geaccepteerd. Het moment is nu. Want als je Jezus niet accepteert. En luister nu goed naar wat Daniel 12 zegt.
Anyas Dus kibi. voor iedereen waarvan hun naam geschreven is in het boek des levens. Esa significa que ta baiti number nang kulo notas kibi nang. Dus dat betekent dat er dus namen daar zijn die niet er zijn. Y nos tin dos opciones. En er zijn twee opties. Sea bo no acepta Cristo nunca como vos Salvador personal. Of je hebt Jezus nooit geaccepteerd als je persoonlijke verlosser. Of bo nombre wordo di veig. Of je naam is weggehaald. Que me mensaje aqui ao meinta. Dus deze boodschap deze ochtend. E não solamente pessoa que não acepta Cristo ainda. Is niet alleen voor degene die Jezus nog niet heeft Sino geaccepteerd. para a igreja em geral. Maar het is voor deze gehele gemeente. É risco of é peligro para perder bo vestita real. Dus het risico om je kleding kwijt te raken is reëel, is een werkelijkheid. Zijn jullie met mij? É justiça de Cristo. Dus het oordeel van God, dus de rechtvaardigheid van God. Uma vez que Cristo apiste nós com justiça. Dus als Jezus ons heeft gekleed met zijn rechtvaardigheid, tá nos dever. Is het onze taak para mantener of retener a justiça aqui. Om deze gerechtigheid te behouden. Door die vida activo de fé e obediência. Terwijl we een actief leven van geloof en gehoorzaamheid leven. Sombra se nós não assim. Want als wij het niet doen, Roman bota bij perde bobisti. Mijn broeders en zussen, dan zal je kleding verliezen. Da quanto tempo você in de igreja? Het gaat er niet om hoeveel tijd je in de kerk bent. Da como começar. Het heeft niks te betekenen hoe je bent begonnen. Het heeft te maken hoe je gaat eindigen. Op deze ochtend, mijn broeders en zusters. En daarom laat me het meegeven, zodat we kunnen afronden. Galatio capítulo 3 também duna no seco. Dat staat in Galaten hoofdstuk 3. Versículo 26 e 27. Vers 26 en 27. Nos tema tá intitulado Kiko. Hoe heet onze thema? Wat zegt onze thema? É hora de medir tá chegando. Het tijd om opgemeten te worden breekt aan. One size. Eén maat. Must fits all. Moet iedereen passen. Wak bom. Let goed op. Wak dingen mundo aqui nang one size não fits all. Dus in deze wereld past één maat niet iedereen. Ora bo bij winkel. Wanneer je dus naar de winkel gaat. Wak zit size 40 bota bisti. Als je dus maar 40 hebt. Nang no ting size 40 bom panha cat. Als zij dus geen maat 40 hebben, kan je die schoen niet krijgen. Ja, pero escuchami bom. Maar luister nu goed. Ora da trata di Cristo. Wanneer we het hebben over Christus. Ora da trata di drente reino di cielo. Wanneer we het hebben over de koninkrijk van God betreden. Cristo tem size que tá fit tur rende. Christus heeft een maat die iedereen past. Zijn jullie met mij? Escucha. Galatio capítulo 3. Galaten hoofdstuk 3. Versículo 26 e 27. Dus vers 26 en 27. De apostel Pablo também diz ons assim aqui. En apostel Paulus zegt ons dit. Hij zei: para sobre vosso turta junang de Deus door die fé in Cristo Jesus. Omdat jullie allemaal door het geloof een kind zijn van Jezus Christus. Para sobre vosso tur qual wordo batizado in Cristo abiste vosso mes com Cristo. Doordat jullie alle gedoopt zijn in Christus, heb je gekleed met Christus. É justiça de Cristo tá feito rende. Dus de gerechtigheid van Christus past iedereen. É size que tá feito all. Het is een maat dus die iedereen past. Ja, para sombra meu irmão estimado, escuta. Want waarom, mijn geliefde broeders en zusters, luister. É vestir aqui tá bo paspoort para dentro do reino de cielo tá. Want deze kleding is jouw paspoort om naar binnen in het koninkrijk van God te kunnen gaan. Mientras evangelio eterno tá guardo predicanabo. Dus terwijl het eeuwige evangelie aan jou gepredikt wordt. Invitação tá guardo assinabo. Wanneer je de uitnodiging krijgt. Que te acorda com é vestir tá marrane invitação. Dus bedenk goed dat dus de kleding gebonden is aan de uitnodiging. Bobisa, hey, me gusta a invitação, pero me vesti a vestir. Je kan niet zeggen, ik vind het een leuke uitnodiging, maar ik trek de kleding niet aan. Me quer vestir, pero me accepta a invitação. Ik wil de kleding, maar ik wil de uitnodiging niet. Gostei? Zijn we er? Romans estima Pablo te pone klaar. Dus mijn geliefde broeders en zussen, Paulus zegt het duidelijk. Tur qual wordo bautiza den Cristo. Dus allen die gedoopt zijn in Christus. Abisti nang mes com Cristo. Hebben zichzelf gekleed met Christus. Als jij dus deze kleding van Christus wil. Pablo te mostra que o bautismo tá necessário. Paulus laat zien dat het noodzakelijk is om te dopen. Acceptação de Cristo tá necessário. Dus acceptatie van Christus is noodzakelijk. Roman nos te llama
Nos rumang ng promeku lo wardo bautisawe meinta. En broeders en zusters, we roepen vandaag dus eerst onze personen die gaan dopen naar Pero migas voren. un llamada special también na esnang kutakinang. Maar ik wil ook een speciale oproep voor de personen die hier aanwezig Kung zijn. ainda no atuma un desisyon pa sige Cristo. Die nog geen beslissing hebben genomen om Jezus te Pero volgen. kwawe meinta attende e invitasyon. Maar die dus vandaag deze uitnodiging hebben gehoord. Escuche evangelio eterno. Ze hebben geluisterd naar het eeuwige evangelie. Simanga, entere simanga kimes. Dus misschien een hele week. Awe meinta mi ke invitabo mi rumang stima. En ik wil je op deze ochtend dus uitnodigen, mijn geliefde broeder of zuster. Mientras kunos te pidi e praise team. Terwijl we dus nu de praise-team vragen. Of kesa no, praise team no. Oh nee, praise-team niet. Nós também escuta canción awe tarde. Dus we gaan deze middag naar een lied luisteren. E canción aqui tá canción preferida. En dit is echt een lievelingslied van mij. Awe tarde, nós rumang tanchi Aisha também cante pa nós. En op deze middag zal onze zuster, tante Aisha, dit voor ons gaan zingen. E cantica kita bisa. En Theo Russell. Kiko bahasi kubobida. En dit lied zegt, wat heb jij met je leven gedaan? Oké? Cada dia tem 1000 perguntas também, se acabou. Dus er komen dus duizenden vragen voor je. Ja? Então você tem que responder aan que men sin falha. En je moet ze dus beantwoorden zonder fout. Oké? Escute, mi Roma. Luister goed, mijn broeders en zusters. E mientras você escuta cantica aqui. En terwijl je dus luistert naar dit lied. Romang estimado meinta si Cristo amor veriba bo coração. Mijn broeders of zus, als Christus over je hart is gegaan vandaag. E você decidir qual é se você aceitar Cristo como bo Senhor. En je wil Christus accepteren als jouw persoonlijke verlosser. Me te invitabo bem de lá. Wil ik je uitnodigen om naar voren te komen. Nós também escuta a canção. We gaan luisteren naar het lied. Feliz sábado, hermana, para honra e glória de Deus e para deleite espiritual de cada um, não sabemos. Precious Redeemer and friend, Lord of God and the Lamb, rescue the souls of men. Oh, you rescue the souls of men. Counselor, Comforter, Keeper, Spirit we long to embrace. You offer hope when our hearts have hopelessly lost the way. Oh, we hopelessly lost the way. You are the one that we praise. You are the one we adore. You give the healing and grace. Hearts always hunger for. Oh, our hearts always hunger for more. You are the one that we praise. You are the one we adore. You give the healing and grace. Hearts always hunger for. Oh, our hearts always hunger for.
Master, faithfully loving your own. Here in our weakness you find us, falling before your throne. Oh, we're falling before your throne. You are the one that we praise. You are the one we adore. You give the healing and grace. Hearts always hunger for. Oh, our hearts always hunger for. You are the one that we praise. You are the one we adore. You give the healing and grace. Hearts always hunger for. Oh, our hearts always hunger for. Amen. Amen. Sima awet tarde. Mijn geliefde broeders en zusters, op deze middag, Si was escucha evangelio awet tarde. als je hebt gehoord naar het evangelie vandaag, Jesus te llamado awet tarde. Jezus roept jou vandaag. Wat in de canción awet tarde aquí que tabisa. En je hebt het gehoord wat het lied van vanmiddag zegt. Ete sunku por sanabo. Hij is degene die je kan genezen. Ete sunku por yudabo. Hij is degene die je kan helpen. Ete sunku por cobrir buku justiça. Hij is degene die jou kan bedekken met zijn gerechtigheid. E pa bodrenta den reino di cielo. En hij wil dat je binnengaat in het koninkrijk van God. Awe me inta mirumang stima boting oportunidad pa por duna bo coração na Jesus. En op deze middag heb jij de gelegenheid om je hart aan Jezus te geven. Ya we me inta si bat decidi den bo coração. En als jij vanmiddag hebt besloten in je hart, Rumang stima i porta boting medo of boting duda. dus misschien heb je angst of twijfel je, Bing pa nossa senhora shonku bo we me inta. kom zodat we met je kunnen bidden. Pa sobra mi saco ting opiende den vaie di decisão. Want ik wil dat heel veel mensen dus aan het twijfelen zijn. E decisão aqui nota fácil. Het is geen makkelijke beslissing. E tu rende com a passador de experiência aqui. Maar iedereen die door deze ervaring is gegaan, Por visa. kan het je vertellen. Nós também tá nos momento com nossa visa. Ook wij hebben misschien in het begin gezegd, Nang tayama. ze roepen, Amin tabay. nee, ik ga niet. Pero aí é momento que Deus abate assim na fuerte nos coração. Maar het moment is aangekomen dat God zo krachtig tot ons hart heeft gesproken, Conosco por avisa no mais. dat we dus geen nee meer konden E zeggen. nossa mira que é único salida da batata. En we zagen dus dat de enige uitweg Vini cerca Senhor. is om naar Jezus te gaan, naar de Heer te gaan. Senhor tem futuro mais glorioso para meu irmão. En er is nog een betere toekomst voor jou. O mundo aqui não tem nenhum perspectiva. Dus deze wereld heeft helemaal geen perspectief. Nós acabamos de mirar wende alanta tirando som mar. We hebben dus gezien dat gisteren iemand zo'n opstand heeft en een aantal mensen tipo doodgemaakt. de mundo assim nós está vivendo. Dat is de wereld waar wij in Opi leven. hende meu irmão estimado nós está mirando anta cana by bing den kaya. Nós está pensa que tu costa bom kunan. We zien dus heel veel mensen buiten lopen waarvan we denken dat het goed met ze Pero gaat. ding opi hende que tu bau de controle de inimigo. Maar er zijn heel veel mensen dus die onder de controle van de vijand Meu irmão zijn. estimado awe Deus que salvabo. Vandaag, geliefde broeders en zusters, God wil jou redden. Ik heb pure romanen ku a decidi pa seguir Cristo em mij. Ik wil alle broeders en zusters uitnodigen die dus de beslissing hebben genomen om Jezus te volgen. Van een tour passa en e quarto aqui banda nang. Dus die allemaal hier. Oké. Oké. Dus die eerst allemaal naar voren kunnen komen. Bos nang por bini i tuma, bos nang position dilante kinana. Dus iedereen kan dus naar voren komen. Pasine nos por tuma e voto bautismal. Zodat de geloofsbelijdenis gedaan kan worden. Nós estamos sumamente contentes com vossa decisão. We zijn heel erg blij met jullie beslissing. Vossa tá rende nang di coragem em mij. Jullie hebben moed, broeders en zusters. Pasova para seguir Cristo, bom me sentir coragem. Want om Jezus te volgen heb je moed nodig. Glória a Deus, meu irmão. Prijs de Heer, broeders en zusters. Ja. E a noite não passa. En op de avonden die zijn voorbij gegaan, Não estava por nada. was dus niet voor niks. Het was niet voor niks, inderdaad.
Me quero pedir pastor Juan, que se Juan? Josué, sorry. Ik wil de pastoor Josué naar voren roepen. Ja. Me quero pedir candidato não kunampora toma asiento dilante aqui nana. En we wil ook vragen aan de kandidaten dat ze hier voorin plaats kunnen nemen. Met explica rato na boso con el obeita, pastor lobini beki. Anto lot baitini geloofsbelijdenis camina boso por acentuar vossa decisão para bautismo. Pero promete ser humana, guardo botar minha atenção que tem para mededeling que não awardo assim para a igreja Boa Notícia. Er zijn een aantal mededelingen die niet zijn gegeven vanuit gemeente Bonoticia. Me quero pedir e bimer timpa e por botar nang riba beeld. Ik wil vragen aan het beamerteam zodat zij het op de beeldscherm kunnen projecteren. Esaki imitatie normaal gesproken ons roman Murlitatie esaki. Normaal gesproken doet onze zuster Murli dit. Dus ik heb die Murli kusi e por a binasi e mededeling. Ons Thomas. Contari Romana. Goedemiddag broeders en zusters. Essa aqui está nossa não conhecem para a tarde. Dus dit zijn de mededelingen die wij voor vandaag hebben. Nós temos campanha. We zijn met de campagne bezig. Nós está finalizando nossa campanha. Dus vandaag sluiten wij dus onze campagne af en er zijn een aantal zielen die hun leven willen geven aan Jezus. Depois nós também na Gasperplaats para nós para de bautismo. We zullen hierna dus vertrekken naar het Gasperplas. E depois nós também back aqui na para nós por comer algo of ja sopi. En daarna komen we dus terug zodat we dus gezamenlijk wat kunnen eten. En dat nós podemos felicitar e candidato não. En zo kunnen we de kandidaten ook feliciteren. Nós também começar com estudo bíblico. Kenneth Coffee. We zullen starten met onze Bijbelstudie gegeven door broeder Kenneth. Ele toma lugar cada de dos luna de luna. En dat zal dus elke tweede zondag van de maand zijn. Sim, então eta começa outro semana já domingo. En het begint dus volgende week zondag. Eta aqui na Lutuliplein. Het wordt hier bij Lutuliplein gegeven. In kamer 1. Dus in kamer 1. Die Jesuno Pastor. Van 11 uur tot 2 uur. Se Romana interessar, Romana po acerca hermana Lina y hermana Chanela. Als je geïnteresseerd bent, kan je contact opnemen met zuster Lina en Chanela. Sim, danke. Nós seguimos com o seguinte anúncio, que o Sabascol também tem ontbijt, dia 21 de oktober. We hebben dus een volgende, zal een ontbijt worden gegeven door Sabbatschool op 21 oktober. Sim, nós também Romana bingo bo subishita nang. En het is ook voor onze bezoekers. Zodat onze bezoekers ook met ons een leuke tijd kunnen hebben. En dat is dus van 9 uur tot 11 uur in de ochtend. Después nos globini pa ding y nos lo canta junto y papia over de les junto. En daarna zullen we dus samen hier binnenkomen, dan zullen we zingen en samen over de les spreken. Dus nos bisa Romana bini uno binitur. Dus ik nodig hier bij iedereen uit om te komen. Sí. Sigue para el siguiente anuncio. Antes aquí está anuncio de Unie. Dus dit zijn de mededelingen van Unie. Outra semana sábado também tem 55 plus dag. Dus volgende week is er 55 plus dag. Eta começa dia sorimenta. Het begint dus om 10 uur. Trecedor Jeroen Tuinstra com Rudy van Moura. En het wordt dus gebracht door Jeroen Tuinstra en Rudy Den Jang. El día siguiente, die 8 de oktober. En de volgende programma is op 8 oktober. ADRA in Nederland. ADRA também organiza algo com caminda, como se a gemeente está activo dentro bicentenario. Is er een programma dus dat gegeven wordt door ADRA om meer te kunnen evangeliseren in je gemeente? Bobo bingo amigo nang familia, vizinha. Je kan je vrienden, familieleden, buren meenemen. Iedereen is welkom. Dus iedereen is welkom. Sim. Esse seguinte semana, dia 4, também tem toogdag. En de volgende week, 14 oktober, is er een toogdag. Dat wordt georganiseerd door de Unie. En dat wordt ook georganiseerd door Unie. Die programma speciaal bij Muchanan Dame, die 4 para Jesus, ja.
Er is ook een speciaal programma voor de kinderen van 4 tot 12 jaar. Parte meinta so so parte tarde met de kinderen te behond ku mayornen. Dus dat ze alleen de ochtenddeel zijn, de middag zullen ze samen met hun ouder zijn. Anto na mando mail met bij mande mail ki parumanan tour to kan de parkeerkosten. En ze hebben dus een mail gestuurd, ik zal het ook naar iedereen doorsturen. Het gaat over de parkeerkosten. Anto meneer Romano mira het dagtarief de €8 per persoonsauto. Dus zoals we daar zien is het dus €8 per dag per auto. Zie, e também, quando nós também conseguimos, nós também que turam karmas, pero nós também estamos é só não que interessava bij com bus, para não por geef aan, corda geef aan, dus de persoon só avisame que eta paga e bedrag que nós manda, para is não que manda visa que não que bij com bus. Dus voor degene die dus met bus willen gaan, we hebben alleen maar 1 aanmelding gekregen. No, no zijn een massaanmelding. Oh, we hebben meer aanmeldingen Per gehad. een terugkoppeling. Maar alleen maar 1 terugkoppeling. Sim, dus een persoon zo aangeven kon dan dat ze. Dus alleen maar 1 persoon heeft aangegeven dus dat ze het akkoord mee gaan. Sim, dat is zie. Het acabando toch? Het is 1 minuut. En dit is het programma. En dit is dus het programma. Romana Bewake. Je kan het zien op het scherm. En onze traditie Romana Tour is dan te ajuda para nos bonita flor dat nos saia. En we bedanken dus alle broeders en zussen die dus ons ondersteunen, zodat we elke keer mooie bloemen hebben. En is dat punto dan die contacten? Dus dit zijn onze contactgegevens. En onze deze jaar Romana Tour un servicio benedicional. En we wensen jullie allemaal een hele gezegende dienst. Na momento nang akin ons te pasa mesura pa geloofbelijdenis, mi kira PDP kandidato ng Pulanta para. Op dit moment gaan we door met ons geloofsbelijdenis en de kandidaten zullen opstaan. Geloofsbelijdenis loopt dat puur in het Nederlands zonder vertaling. En de geloofsbelijdenis zal puur in het Nederlands zijn zonder vertaling. Dank je, pastor. En sowieso moet iemand anders, want... Kusi Romanan pora bira pa cara pa iglesia. We gaan verder met doopbelofte. En in overeenstemming met de Adventistische praktijk en overtuiging zullen we voor de doopgelofte met u afleggen. De doopgelofte bestaat uit 13 vragen die de overtuigingen van onze Zevende-dags Adventisten bevatten. Vraag bij het luisteren naar elke vraag of u het ermee eens bent en reageer met positief door uw hand op te steken om elke vraag. Hier zijn de vragen. Eerste, geloof u in het bestaan van één God, Vader, Zoon en Heilige Geest, die één eenheid vormen van 3 gelijkwaardige personen? Amen. Aanvaardt u de dood van Jezus Christus op Golgotha als het zoenoffer voor uw zonden en geloof u dat u door de genade van God, door geloof in zijn vergoten bloed, gered bent van de zonde en de straf van die daarop staat? Amen. Aanvaardt u Jezus Christus als uw persoonlijke Heer en Verlosser, terwijl u gelooft dat God in Christus uw zonden heeft vergeven en u een nieuwe hart heeft gegeven, waardoor u afstand doet van de zondige wegen van de wereld? Amen. Aanvaardt u door geloof de gerechtigheid van Christus als uw bemiddelaar in het hemels heiligdom. En aanvaardt u de belofte dat God u de transformerende genade en kracht zal geven om een op Christus gericht en liefdevol leven te leiden, zowel bij u thuis als bij u thuis of voor de wereld? Amen. Geloof u dat de Bijbel het geïnspireerde woord van God is en dat het enige geloofs- en praktijkregel voor christenen vormt? Neem u zich voor een regelmatig tijd vrij te maken voor gebed en Bijbelstudie.
Oké. Accepteer u dat de 10 geboden een uitdrukking van zijn Gods karakter en dat zij zijn wil onthullen. Zal dat zo is, bent u dan van plan om door de kracht van de tegenwoordigheid van Christus in uw hart deze wet onderhouden, inclusief de 4e gebod dat van ons verlangt de 7e dag van de week te vieren als de Sabbat van de Heer en als een gedachtenis aan de creatie? Amen. Verlang jij dat de spoedig komst van Jezus die Sint Paulus de zegende hoop noemt, wanneer die sterfelijke en onsterfelijke zal aandoen, in het doel om uzelf persoonlijk voor te bereiden op de ontmoeting met de Heer, en de tegelijkertijd alles te doen van u wat u kunt om de getuigingen van zijn liefdevol verlossing, waarbij uw talenten gebruikt in uw persoonlijke inspanningen om zielen te winnen, andere mensen te helpen zich voor te bereiden? Amen. Accepteer u de Bijbelse leer dat de geestelijke gaven en geloof u dat gave van profetie een van de identificerende tekenen is van de Overblijfselskerk in Ellen G. White? Zijn het mee eens? Oké. Geloof u in de organisatie van de kerk en bent u van plan God te aanbieden in de kerk te ondersteunen met uw tienden en gaven, met uw persoonlijke inzet en uw invloed? Bent u er mee eens? Oké. Geloof u dat het lichaam de tempel van de Heilige Geest is en dat het uw plicht is om God te eren door ervoor te zorgen en het gebruik van alles wat schadelijk is te vermijden. Zich onthouden van het eten van onrein voedsel, het gebruik, de vervaardiging of de verkoop van alcoholische dranken en tabak in welke vorm dan ook voor menselijke consumptie en het misbruik van onhandel in verdovende middelen of andere drugs. Amen. Is het als u fundamentele Bijbelse principes kent en begrijpt zoals onderwezen door de Zevende-daagse Adventistenkerk, uw doel door de genade van God om zijn wil te vervullen door uw leven in te richten volgens deze principes? Amen. Behalve jullie, we zijn met de 12 vragen alleen voor de mensen die vandaag gedoopt worden, jullie. Accepteer u nieuwe testamentische leer over de doop door de onderdompeling en wil u op deze manier gedoopt worden als een publieke manifestatie van uw geloof in Christus en de vergeving van uw zonden? Amen. En de laatste voor allemaal. Geloof u dat de kerk van de Zevende-daagse Adventisten de overblijfse kerk is die in de Bijbelprofetie wordt genoemd. En dat mensen van alle naties, rassen en talen worden uitgenodigd om zich bij deze gemeenschap aan te sluiten en tot haar lidmaatschap te worden toegelaten. Wil u lid worden van deze plaatselijke gemeente Bon Noticia, dat is part van de Wereldkerk Adventiste Zevende-daagse gemeente? Amen. Amen. Nu we de publieke belijdenis van hun geloof hebben gezien, wil ik als predikant van de Bon Noticia Kerk voorstellen dat deze mensen worden geaccepteerd als lid van de Bon Noticia Kerk. Vanaf het moment dat ze vandaag gedoopt gaan worden, en die mensen hier zijn al gedoopt. Dus
van nu, maar allemaal ze zullen zijn lid van de gemeente Bon Noticia. Is er een broeder of zuster die actief lid van deze kerk in dit voorstel wil steunen door de hand op te steken? Amen? Amen. En hoeveel keuren het ook goed door hun hand op te steken? Alle mensen die van deze kerk zijn. Oké? We zijn erg blij voor jullie beslissing en gefeliciteerd voor die beslissing. En we gaan verder met het programma. We gaan verder met deze prachtige ceremonie. God zegen je. Dankjewel, pastor. Ik quiero pedir candidato nang, minusay diaconesa nang por a dirigir het candidato nang de kamer patras. Camino pastor lo waiting een beetje woord met jullie. Camino te woord moestra nabo na unabo por kamya bopanya. Ik wil vragen aan de diaken of zij hun kunnen begeleiden om samen naar achter te gaan. De pastoor zal een gesprek met hen voeren. Ja. Ja. Ja? Sim, eu vou botar assim para postar. Ja. Nos lo sinta de encanto, alabanza y adoración, mientras nos guarda ribe candidato ng pacambia paña. Dus we zullen nu verder gaan met een zangdienst, terwijl we dus aan het wachten zijn op de kandidaten, terwijl ze zich gaan omkleden. Prometo que se obviamente nos tem special, pero es un regalo de awe en pa rumang nang. Dus we hebben een verrassing en dat is dus een cadeau van AWN voor de gasten. Ik kan tegen ki pa hopi di nos tanifica hopi. Dus dit lied betekent heel veel voor ons. No sé je kan tekaba. We hebben het al vaker gezongen. Pero awe nos lo tendele voor die voz di undi nos predicador nang. Dus maar nu zullen we het horen vanuit een van onze sprekers. Mi vida ta di Cristo. Mijn leven is van Christus. Alexis no akrabiasi na ta Alexis kijkt niet zo boos. Het is Argenisch. Alexis is helemaal nerveus geworden. Alexis, heb je een nervioso? Ja, me gusta si ekos nang A. Ik hou ervan om dit soort dingen te doen. Pero pa awe no sa planje fedelanta. Maar vandaag hebben we het dus van tevoren ingepland. Dus mi quiero invitar Argenis dilanti. Ik wil onze broeder Argenis naar voren roepen. Pe canta mi vida ta di Cristo. Zodat hij het lied kan zingen, mijn leven is van Christus. Goedemiddag, Mirumana. Goedemiddag, broeders en zusters. Eigenlijk, dan merdia gawa. Het is eigenlijk al middag. Dus een feliz merdia. Dus een fijne middag voor iedereen. Algo. Vandaag ga ik iets doen. Nunca mais dat ik dit nog nooit heb gedaan. Pero me quiere door die poder de Dios. Maar ik denk dus door de kracht van God. Zullen de engelen me helpen om te zingen. Op vandaag, dus broeders en zusters, moet ik dus zeggen. Dus ik ben opgestaan met deze lied in mijn gedachten. Ik zei tegen mijn vrouw. Ik ga dit lied vandaag zingen. Ik ga het zingen als een speciaal. En ik belde onze zuster Jennifer. En ik zei, Jennifer, luister. Regel van me por wak van me canta un special. Maak het in orde zodat ik een special kan geven. Ze zei, jij Argenis? Regel van me canta un special. Ik zei, ja, maak het in orde zodat ik een special kan geven. Ze zei, zorg dat je dus niet vals gaat zingen daarvoor. Mijn broeders en zusters. Ik denk wanneer we onze stem verheffen voor de hemel. Voor God is het niet vals. Geloven jullie dat met mij vandaag? Ik moet dus wel zeggen. Dat God aan elk persoon gaven geeft. Ik heb dus geen gave om te zingen. Maar vandaag ga ik het proberen. En iedereen die dit lied kent. Wil ik dat jullie met me meedoen. En ik wil dat jullie opstaan. Amen. Amen. Mientras tanto, nos pianistas también deben acompañarnos de aquí. Terwijl onze pianist ons ook gaat verzelschappen hierin. Oké.
Oké. Mi vida ta di Cristo, mi alma ta di Je. E sopor salvarmi. E din poder ibami. Amen. Poder pa vencer turcos cutamano. Él librami y la mi lobo. Señor, turcos de mi vida. Señor, turcos de mi vida. Mi vida, mi vida. Ta di Cristo, mi alma. Ta di te. Eso por salvarme et in poder ribami poder pa vencer turcos cutamano. Ela libra-me e assim me novo. Senhor, turcos de mi vida. Senhor, tá turcos? Señor, turcos de mi vida. É tem poder. Poder para vencer turcos cutamano. Ela libra-me e ela sim me novo. Senhor, turcos de mi vida. Senhor da turcos. Señor, turcos de mi vida. Un día más. Señor, turcos de mi vida. Señor, turcos de mi vida. Amen. Amen, amen. Amen, amen. Mapisa rumanang ku Espiritu Santo e angel lanta acompanhar-nos cante. Mijn broeders en zus, ik zei dat de Amen. Heilige Geest en de engelen me zouden begeleiden. Ta ave soma canto special sim. Het is alleen maar vandaag dat ik dit heb gedaan. Que ben Jason no puntrami bo mas special. Dus Jessel, vraag me niet meer voor nog een special. Nou, miro manang. Mi quero pedir e praise team passa adiante. Ik wil onze praise team naar voren roepen. Entonces nós vamos seguir alabar Jesus ao mente romana. A En daarna merdia gaan we, acaba. gaan we dus door om de Heer te aanbidden. Ongeveer laten ons bisa mitari 2. Dus rond 1:30 Me tem algo chiquito para deswanta estoma. heb ik dus iets kleins om je maag te vullen. Ora sali da tuma algo chiquito aqui então nós trabalhamos. Estanco que vai em lugar de bautismo. Dus hierna kan je dus dat eten halen en dan voor degenen die mee willen gaan naar de doop. Nós lo miraba nana. Dan zullen we je daar zien. En als je wil blijven, guarda arriba nós. Dus terwijl als je hier wil blijven wachten op ons, também tá possível. Is dat ook mogelijk. Praise team. Praise team.
Rumanan, mientras tanto, nos está guardando, nos está vai cantar algum cantica, não? Nós lo vai cantar junto, cantica 6:25. Aqui me luta diária, tá? Cantica 6:25. Canta 281. Que bahasi pami. Cantica 2:1. Mi vida maduna e turmi sangarmes.
tem poder. Cantica 2:94. Jesus tem poder. Ok, porque está livre? Porque está livre de turbo ficar. Jesus tem poder, Jesus tem poder. Riba a maldade, na vitória ganar. Jesus de verdade tem poder. Poder, poder, sem igual poder. Tem Jesus, tem o de Deus. Sem poder, poder, sem igual poder. Tem essa de Jesus. Porque tá livre de turbo paixão. Jesus tem poder, Jesus tem poder. Vina Calvário para purificar. Jesus de verdade tem poder. Poder, poder, sem igual poder. Tem Jesus, tem o de Deus. Tem poder, poder, sem igual poder. Tem sangue de Jesus. Lobo que traja para Cristo, porém, Jesus tem poder, Jesus tem poder. Lobo que viva todo dia para ver, Jesus de verdade tem poder. Tem poder, poder, sem igual poder. Em Jesus, em o de Deus. Tem poder, poder, sem igual poder. Em sangue de Jesus. No momento aqui nós está cantando nos cantiga de salida. Gran dia glorioso. Otto no hari, Otto no hari. Aha. Gran dia, tabi. Sim, nós tem? Ok. Gran dia tabi, kulo no di más dolor, no di más lágrima, tristeza lo huibay, lo di paz pa siglo na, den etera no vaya, oh que gran día glorioso. No más muerto ni dolor, no más pena, más tristeza, ni más llanto y división. Y pasemos nos flotar, con Jesús nos gran rumar, oh que gran día glorioso lo está. Que
a Dios.